wcklinieken.nl. Last minute e-bike deals bij Stella. Korting tot wel €650 bij aankoop van een Stella e-bike. Een groot aantal e-bike modellen is direct leverbaar, maar de voorraad is beperkt. Dus wees er snel bij. Altijd meer voordeel voor jou bij Trekpleister. Met de verzorgingsproducten van Dove ga je mooi en fris de zomer door. Nu op het hele assortiment van Dove 2 + 2 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Tijdens de last minute e-bike deals bij Stella. Ontvang tot €650 korting op een nieuwe e-bike. Kijk op stella.nl. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Barbecue-alarm! Ga snel naar Aldi. Want of je nou barbecue king bent, grillgoeroe of gewoon een liefhebber, bij Aldi vind je alles voor de lekkerste barbecue. Voordelig vers vlees zoals barbecue spiezen of gemarineerde spareribs, verse vis, zomerse drankjes en salades, ijs en, niet vergeten, aanmaakblokjes. Een zomer vol voordeel. Voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Quantum heeft wel 70 soorten laminaat en altijd voor de laagste prijs. Met nu op heel veel soorten tot 20% voordeel. Quantum, daar word je beter van. Een zomer vol voordeel bij Aldi. Nu Havaiana slippers voor groot en klein vanaf €12,99. Op is op. Natuurlijk, Aldi. Heeft u een lelijke of versleten trap? Gun uzelf een Upstairs traprenovatie. Klaar binnen 1 dag, zonder hak- of breekwerk in elke smaak of stijl. Al meer dan 70.000 gerenoveerde trappen. Nu met gratis ledverlichting. Ga naar upstairs.com. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend van de door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwind live zijn nemen we het echt wel 3 uur lang muzikaal vertier in ieder geval. Met gasten uit Amerika, Boston om correct te wezen, maar ik natuurlijk Friesen uit alle hoeken van Nederland. België en Amerika joert in ieder geval hier mij optredens. We hebben nog over de dij van de visserij. Let goed op, zit het aan nog hoe. En we hebben natuurlijk uw eigen vloggers weer. Of vlogger. Ja, vriend, wie weet je al hier? Wie zijn 3 vloggers hier? Hè? Ja, dat wie vierste droog. Dat hele vlogschema, dat wie helemaal trommelkoor waait op een of andere manier. Ja, heel apart. Ja. Maar nou hebben we de rust er weer een beetje in. En nou ben ik hier gewoon van de media, dus dan moet het helemaal goed komen. Hoe weet je het betekent? Ja, goed. Ja, het dwarsfeest houden. Ja, nee, daarom. Ja, nee, ja. Het is er nog wel aardig vrees uit. Ja, ik leef nog. Ja. Nee, het is een mooi, wat leuk feestje. Iedereen tevreden. En nou ja, nou... Het dwarpsfeest zat gewoon een dwarpsfeest wijzen, mat. Mijn coverband op Satriane en... ja, gewoon lekker standaard. De braasband op Snijn, optocht. Ja, nou precies. Tjerketjenst. Ben je er geen Westen? Nee, want ik moest optreden. Dus, dat is wel eens een preekbroeker, dacht ik al net. Ja, dat denk ik wel. Dat mooie is, mijn mam is dominee, dus dat... ja. Ze oefent op die, maar Snijdermoors. Ja. Repeteren we even. Je hervormd of gereformeerd trouwens? Nee, het is nou PKN. Oké, maar wat win je hem van hoe is het? Gereformeerd of hervormd? Nee, gewoon PKN. Oké. Ja, wist je wel wat het is? Ja, nee, ik kom uit de tijd van hervormd en gereformeerd. Ja, ik en net mee. Nee, hè? Nee, tijden verhorie. Okay. Ja. Okay. Goed. Zullen we een plaatsje draaien? Ja, hartstikke leuk. Het was Sjoukie Gomez, ja? Sjoukie Gomez? Ja, komt van de Samar. Oh, daar hebben ze een nooddwarpfeest. Ja, daarom. Ja, nou dan moeten we Sjoukie maar even jaren. Took you like a shot, thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you.
Every time we talk, every single word builds up to this moment, and I gotta convince myself I don't want it, even though I do. You could break my heart in two, but when it heals, it beats for you. I know it's forward, but it's true. I wanna hold you when I'm not supposed to, when I'm lying close to someone else. You're stuck in my head, and I could get you out of it if I could do it all again. I know I'd go back to you. Got it right, playing and replaying old conversations, overthinking every word, and I hate it cause it's not me. And what's the point of hiding? Everybody knows we got unfinished business, and I'll regret it if I didn't say this isn't what it could be. You could break my heart in two, but when it heals it beats for you. I know it's forward but it's true. I wanna hold you I know I'd go back to you. I know I'd go back to you. I go back to you. I go back to you. I know I say I wasn't sure, but I go back to you. I'd go back to you. You could break my heart in two, but when it heals, it beats for you. I know it's forward, but it's true. Won't lie, I'd go back to you. You know my thoughts are running loose. It's just a thing you make me do. And I could fight, but what's the use? I know I'd go back to you. I wanna hold you when I'm not supposed to, when I'm lying close to someone else. You're stuck in my head, and I can get you out of it if I could do it all again. I know I'd go back to you. I'll go back to you. I'll go back to you. I know I'd go back to you. I'll go back to you. I'll go back to you. I know I'd go back to you. Selena Gomez, Sjoukje Gomez. Hier we ook even door. Back to You, 1918. Ik neem in de eerste muzikale gasten. Ik graag de gasten wel een tijdje Lintrouw, dat ze maar hun beiden je winnen. Ze staan op het Frieske Ries Festival. Dat is in ieder geval de onleiding even om Griets en Griezen. Maar wij zijn naar de Noorderwind Studio te hellen. Hoi, hoe is het? Best. Ja? Ja, zeker. Zat je lekker in de simmer zitten of net? Ja, heerlijk. Mooi, hè? Mooie simmer rond nota, hè? Ja, geweldig. Ja. Hoe is het bij hem? Heel goed. Ja? Ja. Toch? Ja, die goed? Niet te klooien, Willem. Nee. Lekker soort spelen en zo. Dus die prima. Frieske Pries, komen we straks nog alleen over spreken. Het is hartstikke mooi, Friestalig festival. Betekent het überhaupt via een proto-festivals in december? Of bent meer dwarpsfeesten? We spelen met proto? Nee, wij toch altijd een hele proto privéfeesten. Okay. Net zo volle festivals en ik net zo volle dwarpsfeesten, toch? Nee, en oorsdien we altijd een tour in Frankrijk, maar dat doen we dit hier voor het eerst net. Nee, dan geen zin hoor. Nou ja, dat zit Frankrijk op slot. Het waren eigenlijk ieder hier het zon hier op rij die. Ja, een hele tijd. Ja. Een beetje hetzelfde roentje. Het avonturen weer wat uit. Ja. Dus we gaan wel nog een paar optredens in België, maar via de blauw vooral in Friesland. Ja. Dat is geen straf, toch? Dat is absoluut geen straf. Nee, vooral net maar ook waar. Nee, maar ja, het weer een beetje een traditie van hem. Hè? Even naar Frankrijk, dat wordt dat onbelangrijk. Ja, dat klopt het. Ja. Ah ja, we voorspellen een mooie simmer. Notenkind, de hartstikke net kapot, wat dat onbelangrijk. Heb je nog plannen om de studio in te doen voor de komende tijd in ieder geval? Of eerst de simmerskof, maar even. Simmer is vaak net het meest ideale tijd om met singles uit te komen. Hè? Nee, er liggen wel wat dingen op een plank. Maar, we hebben een studio aan het oortimmer in, dus dat moet eerst even kleren. We moeten verbouwen. Ja, dus dan kan het weer...
actief in de studio. Eerst maar even lekker spelen, jongens. Straks meld ik even wat er natuurlijk volle meer te doen is nog op dat festival Nijwieken Snijtemigge. Ik zit alvast maar even in de theatertuin van Ries. Van al jou of jou. Onder andere Grits en Grieze zullen erop treden. Meisje beiden dan? Of hem dan met de hele band optreden? Nee, dan ben we massief jouwen. Massief jouwen. De cellist en de violist erbij. Ja. Ja. Nou, meisje beiden. Welke ben je mij? Roet Soleil. Live in Orwin. Twa meisken onderwijs, de zinnen laak het blier. Onderbrekken haar een reis, hetzelfde plak, dezelfde tijd. Hij is op wij naar huis, naar het zon van Gasterloon. En zijn alle toeren zo, van Boerksend aan de Jol. In een restaurant langs de Roetselij nam het lot ze bij de hond. En een moor zet haar een herten in de bron. Ze wieren jong en vrij en onbedoon en tochten net onmoor. En een moor zet haar een herten in de bron. Ze roenen uit het zicht, het smoeke blom vjeelt in. Lieten haar des strielen, droog dezelfde zoele wien. Pratend oer haar lippen, ze praten honderd uit. Inkelt onder brutsen, droog een verlegen tuut. In een restaurant langs de Roetselij nam het lot ze bij de hond. En een moor zet haar een herten in de bron. Ze wieren jong en vrij en onbedoon en tochten net onmoor. En een moor zet haar een herten in de bron. Moas namen zoals kier van elkaar en dicht ging de auto door. Het lot, tankje, het was die beste hond, waarom naar het huiteloon. Een protte leefde in een kofferbak, langs de route de Soleil. Hield iets verder uit elkaar, maar toch seks zat dichtbij. In een restaurant langs de route Soleil nam het lot ze bij de hond. En een moor zet haar een herten in de bron. Ze wieren jong en vrij en onbedoon en tochten net onmoor. En een moor zet haar een herten in de bron. En een moor zet haar een herten in vuur en vlam. En het lot nam ze beiden bij de hond. Dankjewel. Grits en Grieze, mooi dat ze hier in de studio binnen. Zij staan onder andere dus op het Friesk op Ries Festival. Dus Nijwieken, maar we dachten beginnen met de reclame al een mooie week van tevoren. Ik heb nog een kaartjes keepje. 8 juli dus Snijtemigge daar in Ries. Ik Nijwieken staan we er nog stil bij. Mooi, Friestalige muziek hier bij us. Maar we beginnen naar een dame die we misschien wel van de Frieske taal kennen, maar net elke dag bezig. Maar hast u de Frieske Tom Nadine, Denise? De Frieske TomTom? Nee, dat heb ik niet gedaan. Oh, dat meen ik. Die Navigator, toch? Ja, maar niet in het Fries. Oh, de Spaanse. Nee, in het Nederland. Oh, Nederland. Met de stem van Maxima. Oh, zal wie het? Ja, dat was het. Oh, dat wie hem, ja. Ja, dat was Krijg je er dan wel eens reacties op? Nee, alleen dat mensen helemaal verdwaald zijn en zo. Je moet linksaf en dan de verkeerde kant op. Goed. Ja, dat is net de reden dat je best, want du hast een prachtig mooie cd, Makke. Complimenten ervoor, want du hast niet tussen een behoorlijke cv als het just naar die muziekcarrière. En hast mij een heel soort DJ's werken. Ja, neem eens een peer. Ferry Corsten, Robbie Rivera, Cosmic Gate, Alien Villa, Adam Ellis. Ja, een hele lijst. Maar het was... Kijk, ik zing trendsnummers. En dat weten misschien heel veel mensen niet. Ze kennen mij alleen van de Spaanstaligen. Maar ik zing trendsnummers al meer dan 15 jaar. Ik heb een trendsalbum uitgebracht 2 jaar geleden. Met meer dan 20 tracks met DJ's. Maar ik had zelfs een hitje in Amerika. Dat weet jij ook wel. En eigenlijk... Mag ik even de cd zien? Ja. Eigenlijk is deze jouw schuld.
Oh, krijg de schuld daar. Ja, oh, ik heb dankjewel. schuld. Oh jee. Want, Ja. ik weet niet of je het weet, maar ik kreeg een uitnodiging om dat hitje van Amerika hier te mogen zingen live. Ja. Maar ja, ik dacht met DJ en boom, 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 ja, dat past niet echt. We kunnen wel een akoestische versie van maken, speciaal voor jouw programma. Nou, toen heb ik Corine Staal gevraagd natuurlijk. Ja, ik weet het nog wel, je mag je spelen. Weer heel mooi. Zij maakt prachtige arrangementen. En toen kwamen we hier. En het was zo mooi en we vonden het zo leuk om te doen. We hebben 11 nummers erbij gedaan en dit is het geworden. Ja, het is fantastisch al, maar ik wist net dat voor die niet de aanleiding was. Oh, dat is mooi. Ja, wacht, ik heb iets voor jou. Oh jee. Lekkere Spaanse wijn, speciaal voor jou. Dus alsjeblieft, dank je wel. Dankjewel. Oh, nou. Het is voor ons heel bijzonder om hier te mogen zijn. Ja, nou ja, Oorsom, absoluut. Want ik vind die fantastische zangeres en hartst. Nou, neem ze maar even. Ik ben een geweldige muzikant, mijn naam trouwens. Stel ze even voor, Dorst. Ik heb inderdaad met topmuzikanten gewerkt. Dus Corine Staal op de piano. Oets Bousma op contrabas. Kees Romers op sax. En meneer David Rock on de drums. Ja, fantastisch. Ja, geweldig. Nou, een heel verhaal dus. Ja. Die dance-nummers, wie dat moeilijk kiezen? Hoe best deze selectie kwam nou dan? Nou, ik heb inderdaad niet alle trendsnummers kunnen doen. Het was meer een selectie van, ja, wat zegt de tekst, wat de melodielijnen. En het was natuurlijk wel echt een kunst en een uitdaging om van een trendsnummer die eigenlijk weinig muzikale inzet heeft, om het echt een mooi liedje te worden. En het is, ja, we hebben gekozen voor de jazzy. Dat is de specialiteit van Corine natuurlijk. En het was een uitdaging voor mij. Dus ja, het is een beetje jazzy geworden met hele mooie ballads. Dus we zijn er heel trots op. Hoe hij dat gewoon met de arrangementen? Ik bedoel, hij die nummers opzet, die dance nummers dan, zeg maar. En dan vervolgens maar er akkoorden en stukken en alles bij. Wat ik zei, het was echt een uitdaging. Ja, Corine heeft echt top werk gedaan. Dus ja, Corine had echt het... Gigantisch applaus voor Corine. Ja. Nou ja, maar het moet vertaald worden, hè? Ja, nou ja, inderdaad. Je moet van de boom, boom, boom echt gewoon een hele mooie liedje van maken. En dat heeft nou ongeveer 2 jaar geduurd. De titel van de cd heet ook Transformation. Beetje spelletje met trance inderdaad. Want dat is het wel geworden. Het zijn trance-nummers die nu jazzy zijn geworden. Dus dat is wel een uniek verhaal. We praten straks verder, zeker ook met Corine, hoe ze dat horen had. Want echt, nou ja, dat Jerven ook, hoe dat klinkt. Ik had de cd al even gehad natuurlijk. Hoe heet het eerste nummer wat je hem doen kende? Arms Wide Open. Oeps, boing. Live in Ordewin, Denise Rivera. Sometimes you need to let things go. Relationships that make no sense, that hurt too much to know. Sometimes you need to let things pass and free yourself from all that's bad. Heal your heart at last. Sometimes you need to let things go. Relationships that make no sense, that hurt too much to know. Sometimes you need to let things pass and free yourself from all that's bad. Heal your heart at last.
Fantastisch, jongens. Piekenvel. Straks meer. Gelukkig van Denise Rivière en die geweldige muzikanten. Straks ook meer Griets en Griezen. Maar we gaan eerst even praten over wat oors. De dij van de visserij. Zij hing het hier trouwens een mooie affiche op. 30 juni staat erbij. Anke en Louise, hoi. Hoi, hoi. De dij of is het dagen eigenlijk? Ja, het is de dag van de visserij en Stijn hebben we de dag van het wat. Ja, maar morgen is alweer om de visserij die. Ja. Hoe, wat en waarom, waar? Want ik lees hier Moddergat. Staat heel Moddergat morgen op Hasses? Ja, als het goed is al. Dat is wel de bedoeling. Wat game je aan? Nou, ik ga voornamelijk zelf voor een modeshow. Die had ik organiseren. En dan is de bedoeling dat we jong en oud weer wat bij elkaar brengen. Dus we combineren echt de oude, authentieke viskerstruien die altijd in een viskersdorp droegen worden. Die combineren we steeds maar met Klein van de coöperatie van Lauwersoog. Zodat we er wat een hedendaags tintje ombrengen. Ja. En het doel is dus inderdaad om alles lekker op kop te zetten. Ja, precies. Ja. Hey, hoe is dat gewoon? Want ben er... had die cliënt zelf betocht of had er meestal van opleidingen bij belutsen of zoiets? Nou ja, we hadden dus klein kregen van het viskershuisje, die maken we dan broeken. Is het origineel of niet? Nou ja, het ben originele patroon en het is maken van echt waddewol. Okay. Dus dat had in dat het wol echt de truien is zoals ze toen wien. Yeah. Maar ja, omdat het oors echt een beetje vlak werd, hebben we nou de coöperatie erbij in. Yeah. En dat ben wel echt hip klein. Ik ga ook een jurkje van zo'n. Okay. Dus als het juist, het ben echt klein die jeugd ik echt dragen kan. Yeah. En ik ga dan zelf de combinatie maken, zeg maar. Dus ik heb zelf setjes bij elkaar zocht en dan combineer ik die oudere truien, de oudere modellen, die combineer ik dan weer met de klein van de coöperatie. Ja, dus echt 2 tijdperken die ze een beetje bij elkaar probeert te brengen. Ja, eigenlijk al. Ja. Hoe dat wat? Klopt dat dan wat? Of is het echt een zoektocht? Ja, die wil even ziekje, want net alles past lekker goed bij elkaar, maar ja, ik ga een aardig mooie combinatie van, vind ik zelf. Ja. Modeshow, wat maak ik me erbij voorstellen? Kijk, bij modeshow dat mensen opkomen en ja, hun cliënt tonen, mijn model. Ja, ik ga zelf de model niet zacht. Het is voornamelijk een beetje een familiebedrijf waar maak ik taai aan. Maar ik ga dus muziek erbij zacht, een hip tintje. En zo hopen we dat we er een feestje van maken kennen op die manier. En is dat in je keer of meerdere keer? Hoe dat? Hebben we 2 keer houden, om 20 voor 12 en om jou fjouwen. Ja. Dus, spannend. Ja, ik had er wel zin in. Ja. Hebben de generalen al gewoon of niet? Nou, dat is een beetje het probleem. We hebben geen generalen. Oh jee! De eerste keer is echt vatte generalen. Oeh, spannend. Wat leuk, joh. Ja, hartstikke leuk, hè? Ja, dus dit is een manier om het vliegen direct en het had zak wel, dus dit hier weer. En verder hebben we allerlei eetmogelijkheden oer en van visk. Dus daar ben we natuurlijk ook wel heel blij mee dat we dat nou snel te kennen. Van wat gebeurt er achter dik en hoe is dat... dat voedsel zeg maar taaien nemen. Ja. Dus we hebben droege vis, er wordt vis bakt. We hebben zelfs droege garnalen. Droege garnalen? Ja, zelfs de visjes wisten net dat het bestier, maar dat ga ik uit Zoutkamp ophellen. Maar is dat een idee van mensen uit Zoutkamp of had je dat zelf betocht? Nee, ze kwamen er mee om. Ja, en dan kist dat een soort chipske eten, zeg maar. Ja. We hebben garnalenbonbons, maar dat is echt chocolade. Ja. En we hebben zelfs kotters achter de dik, zodat mensen een kennen van wat is dat nou voor viskeskip? De kist hinnen zolang het heel water is. Okay. En morgen van 9 uur varen zeg maar een hele karavaan aan de skippen van Lauwersoog wordt er een streekje visken. Okay. En dat wordt mij, en dat is dit hier uniek, de garnalenkoningin wordt dat oer de dik bracht. Dus die garnalenkoningin zit mij haar hofhouding op een van de skippen. En net hier weet waar de hofhouding is. Ja. Dat is nog een geheim. Wij zullen niks verklappen. Nou ja, en Dij van de Visserij, het is al vaker geweest. Maar ik denk actueler als ooit om eens even te vertellen hoe die visserij, want echt dat is in beweging natuurlijk. Hè? Ja, zeker. En dan ben ik al weer innovaties en discussie, Europa, de stroom. Precies. En wij hebben natuurlijk met name de lietskalige visserij. We zitten daar in werelderfgoed. Dus de viskers die maken gewoon heel soort dingen horen. Dus wij zijn wel heel grutsk op onze vloot. En daarom willen wij dat ik zien laten. Want het is al op Lauwersoog. Maar die dorpen daar bij ons in Noord-Oost-Friesland, daar zit een heel soort viskers. Ja, en wanneer is Josse? Net. Nee. Dus morgen al je naar het garnalenfabriekje in Moddergat. Ja, Moddergat. Daar is ze. We hebben door Peersens net mij trouwens. Het garnalenfabriekje staat kracht uit Moddergat. En de Peersens, die zullen er vast wezen. Ja, die houden een eigen dij. Die mij snijden, maar de dij van het Wat, hier is het hoor? Ja, daar van het Wat. Hè, dat is in eigenlijk alle noordelijke kustprovincies. Bij alle activiteiten, over het algemeen en om en nog gratis en vergees. En dat hebben wij ook.
En dan om 1 uur, dat is wel heel mooi. Dan kun je op het dik staan en dan zwaaien we de katters weer uit. En dan kun je bij ons ook nog gratis zilte soep met zilte grientes van ter Schelling krijgen. Hoor je Moet je nog meer? Ja. En natuurlijk een moordenshow met Louise. Neem nog even de 10, want wat belangrijk. Want, want hoe lang duurt het die moordenshow een beetje? Een kwartier, 20 minuten. Ja, je moet erbij zijn. Ja, je moet erbij wezen. Het is rap dien. En het is om 20 voor 12 in de eerste en 11 voor in de tweede. En ik bij het garnalenfabriek? Ik bij het garnalenfabriekje in Moddergat. Top. Morgen, net stenen maar erheen, het dijk van de visserij. Moddergat, ik ben de lijst nog even geweest. Het is nog steeds prachtig daar. Dus, en hij morgen in ieder geval ook nog een hele mooie thema. En er hing je een keer dag van het water worden, deze ik nog maar meisje. Wat wil je nog meer? Ja, hier. En we hebben morgen de KNRM-rek. Dus wat er gebeurt, we zijn in veilige handen. Succes, dankjewel. Graag gedaan. Anke en Louise over de dijk van de visserij. Maar nou eerst, het nice. Shit man, hoe is het mogelijk op 4 meesterkeliekers? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Vreed, 29 juni, Herenhaatklasse vrije formage om 11 uur in het Jereveen. Zorg ik op knkb.nl. Jongens, blijf bij je mannetje totdat de bal weer bij ons in de ploeg zit. Dextro Energy. Voor je mannetje staan, bal aannemen, vrij man zoeken, uitspelen, schieten. Simpel, toch? Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Voordeel voor huid, haar en tanden. Nu bij Kruidvat alles van Colgate, Elmex, Palmolive, Unicura en Sanex 2+1 gratis. Plus een gratis vakantiedoeboek van €7,99. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bedankje sturen. Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Aas is toch dus bij Noorderwiel Live. Mee optreden onder oren van Denise Rivera en Griets en Grieze hier in de studio. Maar nou eerst het nice met Pieter Science. Mag het een onsje meer of minder zijn? Het is Simon Scheffer met Frieske Nijs. Squallemierskip ROC de Friese Poort is blij met het akkoord over het nieuwe Cambuurstadion. De commerciële partijen maken juster bekend dat ze het Mainnoir uitbinnen. Friese Poort had op korte termijn extra ruimte nodig en zou daarom verhuizen willen naar het nieuwe Cambuurstadion bij het WTC-complex. De Squallemierskip is blij dat het akkoord er nou leidt en dat de eerste stap naam is. Doch moet er nog wel een soort gebeuren, zocht Jaap van der Bruggen van de Friese Poort. Maar een hele wichtige stap is stap 2. Dus de gemeente die moet natuurlijk wel instemmen met de vaststelling van de projectontwikkelaars. En als stap 2 sinds mijn naam is, dan ben wij in stap 3 om te zien van passen die naar je afspraken, passen die ik bij ons. En een van de allerbelangrijkste dingen is dat wij een hele deadline op 1 juli 2021 stelt dat het naar je stadion kleerwijzen moet. Burgemeester Tjeerd van der Zwan had van de morgen op het Jereveen de eerste peelslijn voor het nieuwe laboratorium van Eurofins Food Testing. Het bedrijf wil hier een van de modernste microbiologische laboratoria van de wereld realiseren. Het gaat dan ook om een investering voor de langere termijn. De bestaande vestiging van het bedrijf op het Jereveen is visten te liet worden. Het nieuwe laboratorium is bedoeld voor de medewerkers op het Jereveen en die van Weijen in Oerisel. Dat laboratorium giet dicht. Er komt misschien toch een 20 meter hoog standbeeld van het Frieskinder op de Oosterdiek. De stichting Vaderpaard, die ik Stormruiter organiseert, steekt hield in een onderzoek naar de Helberens. Directeur Ben van der Knaap van Theater Snits zal het onderzoek leiden. Als het gaat om de toezeggingen die er zijn, lopen we ongeveer op een klein miljoen. Maar er moet meer geld op het kleed, want vooralsnog is het hele standbeeld, het hele kunstwerk begroot op 2,6 miljoen. De Tweede Kamer kan in deze dagen een vakantiegroet verwachten van actiegroep Tsingas uit Nijbeets. De groep nodigt politici uit om met inwoners van het dorp in peteer te gaan over gaswinning. Tsingas en inwoners van het dorp binnen het net eens met het besluit van een proefbaring krijgt boeten het dorp.
volop zinnenjoert. Het is een gratis 21. De wien komt uit het noordesten en noorden en is matig. In het weekend wordt het warm, simmerwaar, maar aardig wat zinnen. Er stiet dan een vrij krachtige eerste wien. En ik nije wieken volop simmer in Friesland. Marktplaats heeft alles voor de tuin. Lekker voor liefhebbers van mooi weer. Zoals Maria, die geen zonnestraal wil missen. Dus kocht zij een lichte loungestoel op Marktplaats. En nu draait zij elk uur moeiteloos met de zon mee. Dus hoe je de zomer ook wilt vieren, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Beste reizigers, de komende tijd wordt op meerdere plekken het spoor voor u vernieuwd. Dat kan gevolgen hebben voor uw treinreis. Dus gaat u er binnenkort een dagje op uit met de trein? Naar de dierentuin, een dagje shoppen, op familiebezoek? Check dan kort voor vertrek altijd even de Reisplanner Extra app of de reisplanner op ns.nl. Goede reis! Je hebt nog meer zekerheid met de gelijk oversteken service op Marktplaats. De verkoper ontvangt jouw geld als jij je aankoop in huis hebt. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Barbecue-alarm! Ga snel naar Aldi. Want of je nou barbecue king bent, grillgoeroe of gewoon een liefhebber, bij Aldi vind je alles voor de lekkerste barbecue. Voordelig vers vlees zoals barbecue-spiezen of gemarineerde spareribs, verse vis, zomerse drankjes en salades, ijs en, niet vergeten, aanmaakblokjes. Een zomer vol voordeel. Voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. De kortingszakken bij Dio en DA zijn er weer. Met 21% korting op bijna alles wat in de zak past. Dus stop hem vol met make-up, shampoo, parfum, vitamines. Je vindt de actiezak in de winkel. Dio en DA, de drogist met aandacht. Een zomer vol voordeel bij Aldi. Nu Havaiana slippers voor groot en klein vanaf 12,99. Op is op. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we dus al een beetje vooruitblikken op dat festival van Takkenwieken. Friesk op Ries. Jan Ota zal optreden met zijn band Friesicana. Die hebben we hier trouwens na week nog in de studio. De Feedwarmers zal optreden. Chris Kalsbeek, trio Bouke van der Woude, Sietse Haima en Griets en Grieze. Joertsbeus hier te gast in de Noorderwien live studio. Net naar de camping in Frankrijk, maar wel lekker in Friesland. En Gim dan kamperen. Ja, dan mag ik het geen weten. Maar Gim dan kamperen in Friesland? Of Gim er met een boord van Trouw? Nee, we blijven gewoon lekker. Oh, lekker terug, ja. Goed, hey, Frieske Pries. De derde keer volgens mij, hè? Ja, dat klopt, de derde keer. Ja. Ontzettend leuk festival. Maar mooie act werd dit hier, hè? Ja, zeker. Ja, elke keer moesten we wat oors bedenken. Maar ja, zeker. We zijn blij dat iedereen mooi van boer. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, nou ja, waar, daar kun je moeilijk op voorspellen natuurlijk. Maar volgens mij wordt het wel mooi waar, toch? Ja. Nou, als het maar droeg is en niet al te koud, dan komt het helemaal goed. Ga je een normale set zetten met de band, zeg maar? Of ga je dan wat bijzonders, wat apart doen? Nou, wij spelen versjes van uw theaterprogramma met de striekers. Ja. Ah, mooi man. Welk nummer game nood aan? Versopen Protter. Leuk. Grits en Griezen. Samar hakt die als een zwarte stobbe in het wettervoen. Samar had die mooie vlerken en in kopke te bejoen. Net meer vleenen oer de heide, oer het wetter, oer de kruiden. Net meer jongen voor de zinnen, als de dagen weer beginnen. Mooi dan bist u al vergeten, alles mas nou achterlitten. Het wetter neemt die verder mooi. Er is net hier niet om je screamt en morgen komt weer naar je dag. Als ik een protter weer, dan vleer ik vrij van alle strode lucht. En ik die in het Jimmy zin, af en niet kreeg ik me nooit. Want dus heit het wie een vrotter en dus met me naar de snotter. En dus Bobke die toch dat skielk vader op een kotter. Maar ik woel mij net binnen en de vrijheid ondervinden. Dus ik vleer zocht het avontuur. Vrij van thuis, oer de bjemmen en het kruis op het toer.
Om te leven in geluk, leef ik in mijn protterdream. Ik voelde me gelukkig, blij en vrij, liek als een ben. Maar mijn denken dat wat rotte trok jaloersjes op een protter. Gewoon net langer daar maar zitten, maar die protter vlug verjeten. Ja, mijn leven zo bedjeren, wat ik protters mat verstjeren. Ik op vleen ik als een protter in het roem. In de vierte komt er dan, ik werd het zuster van een jong. Ja, mooi. Ja, applaus, jongens. Ja, meeste muzikanten ben al dwaan mij het opbouwen van hun eigen set. Boudewijn de Groot. Dit is van dat project zeker, of net? Een project van Kees de Wolf, ja. Zeker. Een heel soort Friese artiesten die op dit tijd Boudewijn de Groot noemen. Ze oerzetten in het Fries. Ja, dat is al je volgens mij van datzelfde project. Ja. No? Adrie de Boer die had al een nummer zongen. Een Sipke. Jan Nota had nou een nummer... Ja, bij prachtig mooie versjes. Ja, zeker. Hij hem dit zelf oorzetten of net? Nee, er is Kees de Wolf uit het Jereveen. Die het al die versjes oerzetten. En die zie ik er dus zangers of zangeressen bij. Dus die gaat dus echt zelf thuis zitten, bij wijze van spreken. En je denkt, nou, dit is wel iets voor Grits en Gries of van Jan Nota of zo. Ja, zo gaat dat, ja. Oh, ik ben benieuwd, want wat ik er verjaard is fantastisch, mag ik zeggen. De versjes zelf lienen zich er ook geweldig voor natuurlijk. Natuurlijk, die ben al prachtig op zich. Ja. Maar in het Fries lient zich natuurlijk prima voor. Ja, mooi man, goed zo. Straks meer van Grits en Gries hier in de studio. We beginnen weer naar Denise en ik ren even terug naar Corine Staal. Die had haar heel druk maken dus met, die noemen ze toch een beetje oer te zetten van trance naar gewone versjes. Dat leek mij een behoorlijke klus, Corine. Ja, dat is... ik vond het allereerst superleuk om te doen. En je weet ook dat het op een album komt. Dus dan ga je nadenken, wat wil je op een album horen? Dan wil je verschillende stijlen proberen. Verschillende tempi. En trance heeft eigenlijk alles. Is hartslag heel hoog. En boem, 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 boem. Dus, rond 120, 130, hè? Ja man, nou sommigen nog wel meer. En alles zeer agressief, heel hard. Dus ik ben begonnen met gewoon een selectie te maken van... zijn er melodietjes... Die ben ik gaan scheiden. Dus heb ik steeds wat Denise dan zong, heb ik opgenomen. En de rest heb ik weggelaten. En dan ging ik dat overzetten op de piano. En dan ga ik even een eindje wandelen. En dan komt er vanzelf een melodietje van... En dan denk ik, oké, daar kan wel een jazzy medium swing onder. En zo ga je eigenlijk van liedje naar liedje proberen... of je er verschillende dingen van kan maken. Maar in wezen bouwt het dus wat op in lagen. Ja, het is verder wel een geheim recept. Toch wel, hè? Nee, jawel. Niet te gedetailleerd. Oh, dat vind ik wel een mooi. Ja, dan ben ik toch eens keer naar. Goed, maar ja, en Denise zei het ook al een beetje. En ja, in die verhaal komt het ook al een beetje in de boel. Trance wordt net voor niks trance neemt. Het is vaak een heel grote herhaling. Het is een heel grote... een beetje gebaseerd op dezelfde toon. Hè. Dat is, en dan ineens maar het vertalen naar een versje met akkoorden en leuke melodieën. Dat is pittig. Ja, het is pittig, maar laat dat nou net mijn hobby zijn. Ja. Want ik hou enorm van een klein melodietje helemaal opleuken met andere akkoorden. Een extra maat ertussen. Ik ken natuurlijk ook de muzikanten die meedoen. Ik bedoel, Oets, die ken ik natuurlijk al jaren. Kees en David was voor mij nieuw. En dan weet je ook wel van, nou, deze jongens kunnen wel wat. Dus met dat in je achterhoofd kun je gewoon wel heel breed inzetbaar liedjes arrangeren. Ja, ik snap die wel. Maar dan kies ik echt de grenzen en de roemtes wat zie je inderdaad. Goed, ik vind het een prachtige plaat. Een mooi avontuur voor hem. Dus ik hoop dat er een product succes achterwij komt. Welk nummer ga je hem doen? Welke keer Denise doen en Jim? Dat heet Possession. Oké. Live in Noorderwien. Revealed all they took from me. All the
All feels wrong when you're away from me. The thought that nothing is what it seems. No escape, I cannot fight. To be to blame, I'm left behind. An image of a dream I will forget. I hide inside on the storm. I will brave to hold on. I love with the thought of possession. I'm eager to please, so much I deceive. I love with the thought of possession. Possession. Inside on the storm, I will break to hold on. I love with the thought of possession. I'm eager to please, so much I deceive. I love with the thought of possession. Possession. Wauw, fantastisch. Straks doen ze nog een nummer. Denise en haar muzikanten. We gaan al even de laatste keer naar Griets en Gries. Het theatertuin in Ries. Ik na je week zullen er nog een bestil besteden. Zullen zij optreden dus snijn. Te mikje van Jalve Fjouweren. Prachtig mooi. Ja, een beetje traditioneel al, Jast. Het is de derde keer zo'n Friestalig festival. Het is altijd een heel drege vraag. Ja, hoe stier je ervoor met die Friestalige muziek? Ik had het idee dat het nog altijd wel leeft, hè? Ja, het leeft wel, maar er is wel een bepaalde leeftijdscategorie waaronder het vooral leeft. Ja, het zou wel eens wat voor jonge meiden. Nou ja, dat probeer je dan maar zo'n festival. Ik denk, ja, maar ja, wat vregen is dan? Ja, dat is heel ingewikkeld. Ja. Ik zei al, dat is een hele moeilijke vraag om te stellen. Maar ja, zo'n festival bewijst wel dat er behoefte aan is, inderdaad. Dat het ook wel teruggeeft. Want er ben gelukkig nog altijd een heel soort Friestalige act ik nog wel weer te vinden. Ja, gelukkig wel. Het is juist gewoon een iPop festival natuurlijk. Maar hoe merk je, je bent een product, hè? Je speelt in prod en bent een product-onderwijs. Merk je hem dat bij een product dat er vraag is naar Friestalige muziek of net? Nou, dat kan ik niet echt zeggen. Nee, hè? Nee. Wij zitten net echt in zo'n Friestalig circuit. Nee, dat is ook voor ons, hè? Wij wilden toch wel een liedje concertjes, die ben wel Friestalig, maar uw reguliere repertoire is hoofdzakelijk Engelstalig. Omdat wij spelen op feestjes, de meesten mooi graag een beetje mooi brullen. En dan zitten er wel een stel Friesen tussen die ze dan ik ben mooi brullen kennen. Maar dus wij zitten net zo in een Friestalig. Nee, dat is weer een oren. Ja, dat is toch een oren. Maar wel mooi dat dit soort initiatieven door binnen. Zeker, ja, daar doe ik voor. Hè? Want eigen Frieske Veskes, dat is toch prachtig. Maar er we nog volle meer van halen in Friesland. Dat zie ik nog wel, maar wij willen even afsluiten met een Engelstalig nummer. Ja, dat vind ik wel een mooi bericht. Wat dat betreft. Ja, maar ik zit op de hoed, je morgen op Friesland heen, toch? Het Fries en het Nederlands en het Engels, dat bestaat toch mooi in IJsselkoor? Wij doen alles trommenkoor en waarom doen we dat net man? Nou ja, we leven 2018, dat is al toch met internet en alle invloeden. Zo is het, ja. De wereld is net in je taal meer, denk ik. Nee, dat prima zo, toch? Ja. Presley, jij dat goed? Ja, klopt. Ja, in de ghetto. In de ghetto. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto.
and his mama cries. 'Cause if there's one thing that she don't need, it's another hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child needs a helping hand. He's gonna be an angry young man someday. Now take a look at you and me. Are we too blind to see? Do we simply turn our heads and look the other way? Well, the world turns, and the hungry little boy with the runny nose, he plays in the street as the cold wind blows in the ghetto. And his hunger burns. So he starts to roam the streets at night, and he learns how to steal, and he learns how to fight in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, steals a car, tries to run, but he don't get far. And his mama cries. On a crowd get around, an angry young man face down in the street with a gun in his hand in the ghetto. And his mama cries. On a cold and gray Chicago morning, another little baby child is born in the ghetto. In the ghetto. In the ghetto. Grits en Griezen hier in de warme studio, maar volgens mij is het boet nog warmer, dus ik was gewoon wel vast van naar boeten gaan. We nog spelen het weekend of net? Ja, Joen en Moon. West-hier? Of weer dat privéfeesten? Nee. Morgen spelen we een korps in Gaastmeer. En van de Joen hebben we een bruiloft. Dus Oké, dat is ja. besluiten. Dat is besluiten, ja. Ja, daar leven we daar maar geen project X van mij. Nee. Tot de volgende keer. En alvast een heel soort plezier met Frieske Prijs. Geweldig mooi festival daar. Geweldig mooie locatie trouwens, wat dat onbelangrijk. Ik zou zeggen, de volgende keer. Graag, Willem. En protte Willem maar uitsturen. Kom wel goed, jongens. Hartstikke mooi. Dankjewel. Frieske Prijs, zorg even op Facebook of wat dan ook op een site. Daar is wel meer informatie over te vinden. Ik ga naar Denise. Vandaag hier de primeur. Daar ben ik echt heel oprecht blij mee. Even meer serieus. Prachtige transnummers, allemaal geformeerd en naar een akoestische versie. En dan wat worst. Landelijk, internationaal worst zien hoe vier komt. Wat is de bedoeling? Nou, 13 juli, Friday the 13th, komt het als het goed is uit, digitaal. Ja. Okay. En dan, het is wel het idee dat radiozenders dat gaan draaien. Ja, toch? Natuurlijk. Ja. En onze ultieme droom zou zijn om toch een theatertour te doen. Het is wel echt heel geschikt voor theater. Want we hebben, dat leert het zich wel voor. We hebben hele mooie ballads die we vandaag misschien een andere keer gaan doen. Maar vandaag laten we echt de jazzy kant zien. Dus het heeft heel veel mooie nummers ook die we heel graag met jullie willen delen. Dus dat is een beetje het idee. Gewoon het land in te gaan. En wie weet waar het brengt, deze Transformation CD. Dus ik ben heel blij dat we hier voor jou de opening kunnen doen, zeg maar. Nou ja, omgekeerd. Ik vind het fantastisch dat je beginnen wollen, absoluut. En dan hoor ik ook nog een Spaans windje. Moet je niet vergeten. Nee, dat ga ik echt niet vergeten. Wat worden jullie laatste nummer? Back to Zero. Okay. En dat is de eerste single. Dus voor jullie allemaal, alle lieve luisteraars en kijkers, Back to Zero. Live naar de win. Denise er weer dan. Ik neem de wien mee, hè? Oh. Ja. Okay. Just hold me
turns away, I feel the pain of the stain. I am down, back to zero. Never thought I'd meet this place again. The track along my dreams lead me back to the beginning. Back down to zero. No guarantees or commitments. Never promised what we could not keep. Visions clash, separate us. Pictures change and then things fall apart. I do not want to pretend that I invested in vain. And as the sun turns away, I feel the pain of the stain. I am down, back to zero. Never thought I'd meet this place again. Tracks along my dreams lead me back to the beginning. Back down to zero. Down, back to zero. Down, back to zero. Down, back to zero. Back down to zero. I am down, back to zero. Never thought I'd meet this place again. The tracks along my dreams lead me back to the beginning. Back down to zero. Woo! Ja, fantastisch. Dan is er weer en een aantal fantastische muzikanten hier. Corine, Kees, Oets, David, thank you. 13 juli komt het al hier officieel online en dan wordt hij gereleased. Ik hoop dat het een dik succes wordt. Dankjewel Willem en je bent een schatje. Dankjewel. Zoenen. Ja, kom. Ja, mooi. Dit weer het eerste horen van Noorderwiel Live. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. Zet je tanden in het voordeel bij Kruidvat. Nu de Oral-B Pro 2000 Black of Pink voor maar €49,95 per stuk. €49,95? Dat poetst lekker weg. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Fotografie zal nooit meer hetzelfde zijn. De Huawei P20 Pro. 's werelds eerste smartphone met triple camera, powered by AI. De nieuwe Huawei P20 Pro. Nu verkrijgbaar bij Vodafone. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl.
Nu bij IKEA, Sale. Gewoon sale. Oh ja, sale. Dat betekent kortingen tot wel 70%. De sale loopt nog tot en met zondag 1 juli. Kom dus snel naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. In één keer klaar voor je kampeervakantie? Ga naar Vrijbuiter. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Doral Begens met het NOS-journaal. Vluchtelingenwerk Nederland is teleurgesteld in het in Brussel bereikte migratieakkoord. Volgens de organisatie is Europa steeds meer gericht op het afweren van vluchtelingen in plaats van op maatregelen die vluchtelingen beschermen. De EU houdt vast aan het sluiten van de grenzen en er is geen oplossing voor het gesol met asielzoekers op de Middellandse Zee, zegt Vluchtelingenwerk. De Internationale Organisatie voor Migratie en de VN-vluchtelingenorganisatie UNHCR zijn juist positief. Wel zijn ze benieuwd naar de details. Voor de Libische kust is een boot met migranten omgeslagen. Zo'n 100 opvarenden worden vermist. 14 migranten zijn gered. Het ongeluk gebeurde ten oosten van de hoofdstad Tripoli. Het is onduidelijk waarheen de omgeslagen boot onderweg was. Ook is niet duidelijk waar de boot was vertrokken. De Libische kustwacht onderschepte ook 2 migrantenboten met 200 mensen aan boord. In Irak zijn vandaag 12 IS-gevangenen geëxecuteerd. Ze werden opgehangen na een oproep van premier Abadi. De premier wilde zo wraak nemen voor de moord op 8 leden van de veiligheidstroepen. Hij riep de president op de executiebevelen te tekenen van alle ter dood veroordeelde en uitgeprocedeerde jihadisten. De 8 leden van de veiligheidstroepen waren vorige week door IS ontvoerd. Woensdag werden hun verminkte lichamen gevonden in de buurt van Bagdad. Arantxa Rus moet het in de eerste ronde van Wimbledon opnemen tegen 7-voudig kampioen Serena Williams. Kiki Bertens en Robin Haase hebben een stuk gunstiger gelood. Bertens moet tegen de nummer 715 van de wereld, Barbara Stefkova uit Tsjechië. En Robin Haase speelt tegen de Roemeen Marius Copil. Die twee speelden 1 keer eerder tegen elkaar, toen verloor de Hagenaar. Wimbledon begint komende maandag. Het weer vandaag zonnig, de wind waait uit het noorden, vooral aan zee soms krachtig. Het wordt 21 graden in het noorden, ruim 28 graden in het zuiden. Het weekend wordt erg zonnig en warm. Temperatuur ligt overdag tussen de 25 en 31 graden. Dit was het NOS-journaal. Als je tweede woorden van Noorderwind live. Onder andere mijn geweldige reggae ska-band uit Boston, Amerika. Ze zijn op tournee en doorgaan de Noorderwind studio in. Sterker, ze zijn er al klaar voor The Void Union. Maar we doen nog volle meer. Graag dadelijks. In de Gelderse streken beleef je de grootste avonturen. Bezoek de leukste kindermusea in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Of ontdek de meest spannende kastelen in Rivierenland. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Hey koopjesjager, het is sale bij Xenos. Met superveel koopjes waar je vrolijk van wordt. Zoals beestachtig leuke unicorn luchtbedden en dobberende drinkhouders vanaf €1. Kom inslaan in de winkel of online. Maak er iets extra's van. Xenos. Wil je ook weten hoe je in een boekenkist uit een kasteel kunt ontsnappen? Slot Loevestein is een kasteel vol verhalen. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Barbecue-alarm! Ga snel naar Aldi. Want of je nou barbecue king bent, grillgoeroe of gewoon een liefhebber, bij Aldi vind je alles voor de lekkerste barbecue. Voordelig vers vlees zoals barbecue spiezen of gemarineerde spareribs, verse vis, zomerse drankjes en salades, ijs en, niet vergeten, aanmaakblokjes. Een zomer vol voordeel. Voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Een zomer vol voordeel bij Aldi. Nu Havaiana slippers voor groot en klein vanaf €12,99. Op is op. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van.
En welkom bij het tweede oerleweb van het muzikale dwarsplein van Friesland. Volkert, waar is Henny, jongen? Dat weet ik. Ja, ik ging een bakje thee pakt. ja, dat weet ik wel weer vergeten. Ja. Dus ik denk, waar is dat bakje thee eigenlijk? Ja. Maar had het intussen gevonden of niet? Ja, het stiet daar. Het stiet naar Rotterdam. Zo. De geuren die komen er wat halen. Hey, je wierkrek die had een enorme poster hier ophangen van Speedway Blauwhoezen, maar wat even aan even nog af, net? Dikke stok aan, shit wel weer. Ja, dat giet snel in hoor. De beste autocrossman, hè? Ja, daar moet we even wat meer van weten. Als je het interview aan blijven dan. Nou, dat vind ik nou wel heel aardig, hè? Beste jongen. Dank je wel. Zullen we wat van Taylor Swift draaien? Nee, Trintje. Oh, Trintje. Ja, Trintje Swift. Trintje Swift. Maar een mooi nummer. Ja, hè? Annette. Ja, Annette. Ze komt uit Column zwaar. Ja. Trintje. Sitting eyes wide open behind these four walls, hoping you come. It's just a cruel existence, like it's no point hoping at all. Baby, baby, I feel crazy all night, and every day. Give me something, but you say nothing. What is happening to me? I don't wanna live forever, 'cause I know I've been living in vain, and I don't wanna fit wherever. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I'm sitting eyes wide open and I got one thing stuck in my mind. Wondering if I dodged a bullet or just lost the love of my life. Oh, baby, baby, I feel crazy up all night, and every day. I gave you something, but you gave me nothing. What is happening to me? I don't wanna live forever, 'cause I know I've been living in vain, and I don't wanna fit wherever. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I've been looking sad in all the nicest places. Baby, baby, I feel crazy. I see you around in all these empty faces. All night, and every day. I've been looking sad in all the nicest places. Give me something, but you say nothing. Now I'm in a cab, I tell them where your place is. What is happening to me? I don't wanna live forever, 'cause I know I've been living in vain, and I don't wanna fit wherever. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name until you come back home. I just wanna keep calling your name Until you come back home. Jawel, Taylor Swift. We draaien het samen in deze aflevering van Noorderwind Live. Dat ik op achtergrond en als je de radio aan lekker in de tuin zit misschien net joggen wat ik jog. Dat een stuk MCMT songkeels bij zijn
Nou, elkaar een voest jouwen. Ze krijgt, moesten ze meestal al op de foto. Ze komen uit Boston. Ze zijn the Void Union. Everything okay, guys? Everything okay? Yes, everything's all good. Is this a kind of tradition of the band, or what you do now? Sure. It's a tradition. Today's special because it's our keyboard player's 36th birthday today. Oh, serious? So, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Casey. Casey. Happy birthday to you. Let's make a party! Let's party! What's gonna be the first song? Trick. Okay. The Void Union, live in Orneveen!
That's Ricky Rocksteady. And together Thank we you. are the Void Union. Thank you, guys. Later on, more songs of you. But how did it all start? How long? When did you start as a band? Oh man, probably 2000 and 2008. Long time ago. Before that, even probably. But I think we started making records around 2008, 7. Yeah. So. You're from Boston, isn't it? Boston, Massachusetts is right. Yeah. Yeah. And do you do a lot of tours and gigs in America, or is it more that you're a couple of weeks on the road? And I think we probably tour more in Europe than we do in America. Oh, serious? You guys like the early Jamaican music better over here, so we have more fun when we come over here and hang with you guys. So that's oh, nice to hear. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. See you later in the show, man. Thank you. The Void Union, ze ben op tour. En gelukkig dus ik de Noorderwind Studio on. Ik moet even zien dat ik net achter de kabels hing bleef. Als hij omkomt mij de volgende nummer, Cosmic Soul Fire, dan moet ik absoluut even weten hoe en wat dat zit. En dan komen we uit bij Marianne verder. Hoi. Hoi. Wietgaard of zo? Ja, Wietgaard. Ja. En hoe lang al in de muziek? Ik denk nou echt al jaren. Echt al sinds mijn 14e, de eerste bandjes, experimenteel, punk. Ja, en van daaruit je eigen muziek gaan schrijven. En ook heel veel coverbands gedaan. Bam Bam, al dat soort shit, weet je wel. En hoe lang ben je op een paard met onder deze nummers is, met de Cosmic Soul Fire? Ik denk zo ergens rond 2000 dat ik ermee begonnen ben. En eigen studiootje bouwen, weet je wel. En dingen uitbreiden, zelf leren produceren, workshopjes doen. Dus... Ooit uit Den Haag hier geland? Nee. Mijn familie werd overgeplaatst ging vanuit Den Haag naar Twente. En vanuit Twente ben ik naar Friesland gegaan. Ja. En toen ben ik hier blijven hangen. Dus ik woon hier nu ook al 30 jaar. Ja, maar best wel een heerlijke Friese zinnen. Die muziek maakt mooi muziek. Kijk, we kunnen er lang op praten. Dat doen we straks nog wel even. Maar eerst maar even het eerste nummer. Hoe heet het? Rain, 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 Pouring Down on Me is mijn vorige single. Dus, ja. Live in Noorderwind. I was broken. My money was broken. My spirit was broken. My dreams were broken. Everything was broken. I'm hungry for a life unbroken. Rain, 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 pouring down on me. Rain, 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 pouring down on me. I don't know where to search. I don't know who I must be. I only know that this rain is pouring down on me. Walking along this lonely road, hair is wet with heart blowing. Think I'm sad and just so blue, and maybe you know it's because of you. I never knew love could be like this. I never felt it should be like this. And baby, you see, it's not only me. And baby, it's true, it's not all of you. So rain, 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 pouring down on me. Rain, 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 pouring down on me. I don't know where to search. Oh, I don't know who I must be. I only know that this rain is pouring down on me. The road is reaching far ahead. And baby, you make me feel so bad. That to feel this is very real. Talking it over, range, you're kinda deep. Yeah, baby, just talk to me, talk to me, talk. Rain, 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 pouring down on me. Rain, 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 pouring down on me. I don't know where to search. Oh, I don't know who I must be. I only know that this rain is pouring down on me. I was the walking dead, I was the aching, physically, emotionally so overwhelmed and depressed. Could not imagine this was my life. So baby, it's true, I have to leave.
this sticky web you weave. If you can't let me be myself again, I have to go. But where? Rain, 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 pouring down on me. Rain, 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 pouring down on me. So emotional stuff, being with other people in relations, and articulated and drawn in and distracted, telling myself I am captured, I am in an emotional hunger that gives a heartburn, I am the pain, I don't know where this leads to, I am emotional, so hungry for love, so hungry for more in my life, but I don't know where to fly, my heart is burning, my heart is yearning, so free to be me, so free to be me. So free to be me, baby. So free to be me, baby. So free to be me, baby. So free. Free to be me, baby. So free to be me, baby. So free to be me, baby. Yeah. Thank you. Cosmic Soulfire. We komen straks weer bij haar. Waarom? Marianne Vedders komt uit Wiedgaard. We gaan nog even een minuut, Volkert. En ik dacht, dat kunnen we mooi doen met die grote passie van die. Het motocrossen. Of autocross, hè? Ja, sorry. Auto. En daarom moest je echt net interviewen gaan. Nee, ja, hier, had de microfoon. Dat weten mensen, die weten daar ergens van. Snel en 1 juli de vak. Je gaan we verder. Mooi een autocross seizoen. En dit is een klassieker die op het kalender staat. Ja, zeker. Ik denk dat het al 24 keer door. En ja, dat was dit als wel 27e keer weer. Nee, dat is echt hartstikke mooi. Daar komen snel, dus 1 juli hebben we autocross. En de organisatie de hele week al hartstikke druk bezig met alles weer vader te krijgen. Ja, want waar ben je maar bezig? Nou, we zijn op het stadion hartstikke bezig met het wetter van de baan. Nou, je merkt zelf dat het goed gaat. En daar komen snel even waar ze soort warmte. En ja, je kunt je zien dat op de baan zit de brand, dat dan de vochtige uitgaat. Dus we zijn de hele week al druk bezig met sproeien. Ja, want er moet wat gebeuren, want er stiet echt wel wat op het spul, toch? Ja, snel zullen er 5 klassen zullen er aan start komen. En er komen ongeveer 160 deelnemers komen dan. En ik kan het wel zien, dus dat er ja, een soort op het programma staat. En ik zie je staan, Friese kampioenschappen. Dus je wordt Friese titels voor doen, dikke prijzen, of valt het mooi? Nee, dat zelfs al wat dikke prijzen. En het mooiste is dat de winnaars die krijgen een echte Friese krans. Hè. En het is ook wel leuk, want de Friesen zijn hartstikke bekend mee. Maar ik ben vooral de Hollanders die denken van, wat krijg ik nou? Maar nee, had ik win. En verleden hier het Danny van Wamelen woont, die komt uit Zuid-Holland bij. En die dacht ik, hoe komt hij nou? En ja, dit hier ik weer, kunnen dus weer kansmaatje op die Friese pakketten en dus die krans. Ja, waar wil dat nog net? Dus het is een groot spektakel op zo'n dag. Neem de mensen die van de radio zitten even, krijg even maar in dat geweld. Ja, nou, als je dan op de baan opkomt, nou, op kom je de baan op, dan roek je al, de benzine komt al omheen en je voelt dat stof in het hier, griemel in wat weer omkomt. Ja, en dan voel je gewoon die kracht, Nick, dat lood wat dan weer omkomt. En dat is echt hartstikke mooi op zo'n dag. Nou, je PK's en spektakel. Dus mensen die moeten daar gewoon heen. En Willem? Je stond daar eens even heen naar die cross? Al kind dan ga ik er zeker heen. Ik maak er graag heen. Ik maak graag zelf doen, hè, dat wist. Oh ja, ja, dat heeft ja. Heeft ook al crossed? Zeker, maar misschien kunnen wij snel jou wat tol, misschien wel een crossauto versieren voor Willem. Ja, dus misschien wel een heel goed idee. Ik zal even zien in de agenda wat ik verder op een paar. Maar ik ben er altijd voor, absoluut. Ik ben altijd voor de pot. Dankjewel, jongens. Stijn, 1 juli dus. Volker, dankjewel voor het interview, jongen. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van A-Vogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. A-Vogel helpt.
Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. In jouw winkelmandje zit vaak iets waar supermarkten als Albert Heijn en Jumbo liever niet over praten. Uitbuiting. Neem tropische garnalen. Om deze te produceren werken mensen in Azië veelal onder mensonterende omstandigheden. Zorg voor een fatsoenlijk verhaal achter de streepjescode. Eis eerlijke boodschappen op oxfamnovip.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Asus dus toch met Noorderwind live en onder oren die band uit Boston bij de Void Union. Maar we beginnen eerst naar het Nijs met Simone Scheffer. Goedemiddag. Burgemeester Tjeerd van der Swan had van de morgen op het Heerenveen de eerste peelslijn voor het nieuwe laboratorium van Euroveens Food Testing. Het bedrijf wil hier een van de modernste microbiologische laboratoria van de wereld realiseren. Het gaat dan om een investering voor de langere termijn. De bestaande vestiging van het bedrijf op het Heerenveen is visten te Lieds worden. Het nieuwe laboratorium is bedoeld voor de meewerkers op het Heerenveen en die van Weijen in Oerisel. Dat laboratorium zal sluiten. Er komt toch een 20 meter hoog standbeeld van het Frieske Hinder op de Oosterdiek. De stichting Vaderpaard, die Tek Stormruiter organiseert, stekt hield in een onderzoek naar de Helberens. Oud-directeur Ben van der Knaap van Theater Snit zal het onderzoek leiden. Al zo'n 2012 is er sprake van een standbeeld van 20 meter hoog, maar het project Het Paard van Friesland kwam nog hield net van de groen. Het hinder moet op de Oosterdiek komen, maar het is net echt duidelijk of dat mogelijk is. Rijkswettensticht zal daar uitsluitsel ja matten. Want de Zediek is van groot belang. Het is dan ook de vraag of het zo'n groot standbeeld wel geschikt is om daar te staan. Het onderzoek zal uiterlijk rond februari 2019 door, maar Einswol van der Knaap het vakriest kleerha. De Advendo-korpsen Snake worden uitbreiden met twee bijzondere groepen. Het gaat om 34 mensen met een beheining, 17 slagwerkers en 18 color guards. De jeddere majorettes ben dat. In maart dienen ze voor het eerst mee aan een wedstrijd en daarna kregen Advendo de vraag of de groep ik onderdeel worden koe van het korps. Dat zal nou gebeuren. Advendo wil elke keer de mogelijkheid aan om met dezelfde liefde en passie zijn of haar hobby uit te oefenen. De grote moordenschildering van Marijke Meu op de hoeken van het Oudehouse Kerkhof in Leeuwarden moet restaureren worden. Dat komt omdat er een verkeerde groenlaag onder het portret onbracht is. Een grote restauratie is daarom noodzakelijk en daarvoor is €30.000 nodig. Nevens Douwe Bijmin, die hem dwaande had met moordenschilderingen in Leeuwarden, zal de nieuwe moordenschildering eraanst net meer hetzelfde uitzien als die van nou. Nee, het is de bedoeling dat dezelfde kunstenaar die dit maken had, dat die ik de nieuwe beeltenis erop zet. En die had er wat oren ideeën over. En ik denk dat het zelfs betere ideeën zijn. Aansteen wijst er op wij een weerwaardiger verhaal over die schildering van Marijke Mooi. Het is een warme dag met een soort zinnen. De temperatuur leidt om de 22 graden heen. De wind is matig en komt uit het noord- en noordoosten en is vrij krachtig. Joen, ik nog lang zinnen. Het blijft ik lang warm met temperaturen om de 20 graden heen. En vannacht is het helder met 12 of 13 graden. Dan is de wind matig. En eigenlijk blijft het de dagen hierna hetzelfde waar. Altijd al een echte Chesterfield willen hebben? Kom dan nu naar de actieweken bij Delta Chesterfield in Akrum. Nu hoge kortingen. Waanzinnig veel keuze uit nieuwe, gebruikte of vintage Chesterfields. Delta Chesterfield in Akrum. De grootste Chesterfield specialist. Of ga naar chesterfield.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Voordeel voor huid, haar en tanden. Nu bij Kruidvat alles van Colgate, Elmex, Palmolive, Unicura en Sanex 2+1 gratis. Plus een gratis vakantiedoeboek van €7,99. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. De Renault Talisman.
Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met Noorderwind Live. Een soort muzikaal optreden hier. Onder oren van The Void Union. Cosmic Soul Fire zullen eens nog optreden hier. En wij beginnen eens met Annette Scholten. Die had een zingende zaag. Maar ik dat eigenlijk officieel net zissen even mij. Annette, ja, hij zit er ook al voor. Ik ben de Franse titel even kwijt. Ja, dat is Wat was het ook alweer? L'âme sonore. L'âme sonore. Ja, en het betekent in het Nederlands klinkend blad. En ik vroeg me af wat het in het Fries zou betekenen. Dat weet ik. Ja, het klinkend blad, dan maar wat. Hè? Dit klinkt dus. En dat is het eigenlijk. Hoe best u hierbij kwam? Nou, wij, Nanke en ik hadden voor een project voor de universiteit. Die vroegen ons om een project te maken wat met trilling en geluid te maken had voor schoolkinderen. En ze moesten dan proefjes doen en daarna speelden we ook nog een voorstelling. En een van de proefjes was een zingende zaag. Of eigenlijk gezegd een zaag. Of daar geluid uit zou komen. Dus toen ben ik eerst naar de bouwmarkt gegaan en heb daar een zaag gekocht. Ik gewoon letterlijke zaag hebben. Ja. En daar kon ik na een week, happy birthday, wou net. Klonk niet echt heel mooi. Nee. Maar toen werd ik wel nieuwsgierig. Want ik ben zelf cellist van huis uit. En dat is mijn vak ook, mijn beroep. En ben op zoek gegaan naar internet. Wat is er allemaal op het gebied van zingende zagen? Ja. En kwam eerst uit bij een instrument met tandjes. Ja. Best gevaarlijk. Ook al zijn ze niet gezette tandjes. En de klank is daar mooi, maar niet zo groot. Niet zo groot van. En toen struinde ik verder op internet. En toen kwam ik dit instrument tegen. Ja. Het lijkt een beetje ook niet meer op een zaagvorm. Maar dat had net vallen meer maar een zaag te meidje. Nee, het is een mesvorm. Maar het materiaal is wel hetzelfde. En het is dus familie van de zingende zaag. En het is bedacht door iemand uit Frankrijk. Okay. Alleen dit blad. Daar ben ik op begonnen. En die had ik tussen mijn benen in. En daar speelde ik mee. Ja. En Nanke en ik hebben daar al hele omzwervingen mee gemaakt. Ja. De hele wereld over. Ja. Tot de Carnegie Hall toe. Daar zijn we zelfs geweest. Alleen die is groot. En het instrument was qua volume niet heel erg groot. Nee. Dus toen we terugkwamen van onze tournee naar Amerika, heb ik samen met iemand uit Leeuwarden, een meubelmaker, Fons van der Meulen heet hij, hebben we iets uitgedacht. En eigenlijk is dit een uniek exemplaar. Het is nog niet het eindpunt, maar het is elke week weer in ontwikkeling. Ja. Dus hij is het alleen dat blad, zeg maar. Dat zit nou vast. Nou, ik zo haast een soort van klankkost, maar is dit hol of niet? Ja, dit is hol. Ja. Maar normaal gesproken, zo is het vergelijken in mijn gitaar. En die klanklos zit jippen. Er zit echt letterlijk een gat in, het loert in kan. Ja. Dat is bij Dijven net het geval. Nou, eigenlijk wel, want hij zit hier aan de hij zit er wel in, zeker? Hij zit er wel in, zeker. Okay. Hij zit erin, dus hij maakt contact met het blad. Ja. Ja. Apart. Ja. Nou, het was een erg zoektocht om dat voor elkaar te krijgen. En ook spannend. Want je weet natuurlijk niet als je een buiging maakt. Of het blijft heel blijft. Ja, puur praktisch ook. Maar dat ding net van die holle krijgen. Nee, precies. Nee. Dus het is allemaal uitproberen. Maar met deze, zoals het nu is, met dit blad en klankkast, hebben we dus afgelopen jaar een cd gemaakt. Ja. En met klassieke muziek, maar er staan ook 2 stukken op die speciaal voor dit instrument zijn geschreven. Eentje van een Fries, van een Leeuwarder zelfs, van Tjalling Wijstra. Ja. Nou, is het cirkeltje weer doen. De titel van onze cd. Ja. Die ligt daar wel, dus die laten we nog wel even zien. Ja, en daar praten we straks dan even verder over, want er zit dus een heel verhaal omheen, een uniek verhaal. Het had je hem dus in de Carnegie Hall bracht, onder andere. Ja, onder andere. Ja, fantastisch man. Maar nooit in de Noorderwiel-studio. Straks praten we, ik wil even een stukje. Waar begin je mee? We beginnen met Nina. Dat is een oud stuk van Percolesi en uit 1720 stamt het. Live in Noorderwiel.
Wauw. Ja. Jongen. Nanke Vlag achter de vleugel. Praten we straks nog even mee, want ze gaan dus een cd uitgebracht en Annette Scholten. Indrukwekkend. Een stuk uit het Sontje 20, om het dus net van dit skreun. Nee, dit is het instrument bestaat nog niet zo lang. Nee, daarom. Het is ooit begonnen, Zingende Zaag, bij de houthakkers in het bos. Die hadden lunchpauze. Zin te vervelen. Ja, en dan pakte een stuk hout en dan in plaats van te zagen, de bomen om te zagen, gingen ze dan muziek maken met z'n allen. Heel gezellig. Maar wij proberen dus, omdat de gebouwen van dit instrument, dat is ongeveer 60 jaar geleden bedacht, de vorm van het blad. Ja. En de bedoeling van hem was om de klassieke muziek onder andere op te kunnen spelen. En ook als voorzanger mee te doen tijdens de mis van de Rooms-Katholieke Kerk in Frankrijk. Ja. Daar is het mee begonnen. En componisten in die tijd, dan hebben we het over bekende namen zoals Cantalube, Khachaturian, componisten die klassieke muziek maken, die begonnen muziek wel voor de Laamse Noord te schrijven. Alleen, het is een beetje in de vergetelheid geraakt. En wij proberen nu door ook componisten te vragen. We hebben nu weer net een nieuwe compositie gekregen van een Nederlandse componist. En we hebben ook nog één compositie waar meer werk in zit van een Fransman klaar liggen. Maar om weer onder de aandacht van de mensen te brengen. Ja. Ik vind het heel indrukwekkend. Ja. Collega van mij fluistert nooit meneer van het lyrikwoord op een termin. Ja, alleen een theremin is met elektriciteit. Okay, ja. En ik hou toch van het ambacht. Old school. Natuurlijk. Ik ben geen houthakker, maar ik vind toch als je ook zonder elektriciteit gewoon akoestisch het uit een blad kan halen, is prachtig. Zeker als cellist, want dan strijk je elke dag ook. Ja. En voor mij is het, ik probeer zoveel mogelijk samen met Nangeke, want we hebben dus ook geen leraar of zo. Dus je moet het allemaal zelf maar uitvinden om te streven naar dat het steeds meer als een zangstem gaat klinken. Zingende Zaag. Hij zingt. Het klinkt ik fantastisch. Ja. Ik wil straks nog een stuk van hem. Dank je wel. Ik kom aan weer bij hem waarom. Zeer indrukwekkend dit. Impressive, isn't it? Yeah, it's not reggae or ska. But no, but it's very impressive. It's beautiful music. It's a kind of a piece of metal and you can get some music out of it. Yeah, it's like a saw. Yeah, it's beautiful. Yeah. It's the singing saw, but then 2.0. Very operatic. Let's go back to your beautiful music. You're a great band, guys. Really, it sounds very, very great. Good to have you on the show today. What's the song you're going to play? Casablanca. I like Casablanca. And I like The Void Union, live in Orwin.
ja, fantastisch. The Void Union, guys. Thank you. Please, if you're back in Europe, visit our studio. Maybe you can pronounce the names of the band. Ricky Rocksteady. Alex Stern. Okay, I will make. Casey G. Okay, the drummer. Jesse Hayes. My name is Rich Greco. Okay, now. I'm Josh. Thaddeus Merritt from Dudes Gone Wild. Do you have CDs, albums, things like Yes, that? we have a vinyl record, we have CDs, we have T-shirts, we have buttons, we have stickers. You check it out online, and you can get it online, or you can get it from us when you come see us around the Netherlands. How can we find you online? In Geleen tonight. Geleen. Tonight. Get the records tonight. Okay, The Void Union. Thank you, guys. Thank you. See you next time. Very much. Dankjewel. Dankjewel, yeah. Thank you, man. All right, great. Wauw, wat een band, wat een band. Wat een fantastische muzikant. Sowieso echt de beide mensen die al werkleer zitten. Die hier achter de vleugel de oren bij haar, ik neem het maar gewoon even, de jongen, de zeggen. Dat is goed. Maar we mij van alles nemen. Annette, we praten straks nog wel even, maar ik wil toch elk weer een nummer voor je meer. Hoe heet het? Het is een aria van Kloek. Kloek, ben bereid. Ja. Oud, nee? Old. Heel oud. Heel oud. Ja, oké. Hoe zeg je dat op z'n vriend? Oud. Oud. Dankjewel. Live in Noordwijk.
Ja, indrukwekkend. We echt nog opzien klassieks nog even mogen. Straks praten we over het album en geven mij ik de pianist nog even praten, Annette. En ik hoop dat er nog tijd is voor een derde nummer. Dat is best in ieder geval voor Bloen. Lekker heen in ieder geval. Dit weer heel mooi. Van waar? Wie het ook? Kloek, ja, goed zo. We praten straks in ieder geval even over deze geweldige muziek. En we doen nog volle meer. Zitman, hoe is het mogelijk op 4 wisselgelijkers? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Vreed, 29 juni, Herenhaatklasse vrije formage om 11 fjouweren in het Jarreveen. Zorg ik op knkb.nl. Op 30 juni dragen veel mensen een witte anjer. Lotte bijvoorbeeld. Als papa op missie is, dan ga ik altijd heel hard aan hem denken. En dan kan ik hem bijna zien. Hij is echt een lieve papa. Ik mis hem wel vaak. Maar ik weet dat hij over de hele wereld mensen helpt. En als hij dan weer terugkomt, dan ben ik super apetrots. Tijdens de Nederlandse Veteranendag op 30 juni in Den Haag bedanken we alle 111.000 veteranen voor hun inzet in dienst van de vrede. Met dank aan het V-fonds. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel-dealer Engelsma en Winia. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Barbecue-alarm! Ga snel naar Aldi. Want of je nou barbecue king bent, grillgoeroe of gewoon een liefhebber, bij Aldi vind je alles voor de lekkerste barbecue. Voordelig vers vlees zoals barbecue spiezen of gemarineerde spareribs, verse vis, zomerse drankjes en salades, ijs en, niet vergeten, aanmaakblokjes. Een zomer vol voordeel. Voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. BCC viert de zomer met extreem hoge kortingen op heel veel producten. Zo ontvang je tot wel 25% korting op geselecteerde Samsung-tv's. Kom snel langs in onze winkel of shop op bcc.nl. Dat is zeker BCC. Een zomer vol voordeel bij Aldi. Nu Havaiana slippers voor groot en klein vanaf €12,99. Op is op. Natuurlijk, Aldi. Quantum heeft wel 70 soorten laminaat en altijd voor de laagste prijs. Met nu op heel veel soorten tot 20% voordeel. Quantum, daar word je beter van. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Katrien Straatman met het NOS-journaal. Voor de Libische kust is een boot met migranten omgeslagen. Zo'n 100 opvarenden worden vermist. Het is onduidelijk waar de boot vandaan kwam en wat de bestemming was. De Libische kustwacht onderschepte ook 2 migrantenboten met 200 mensen aan boord. Vluchtelingenwerk Nederland is teleurgesteld over het migratieakkoord dat in Brussel bereikt werd. Volgens de organisatie is Europa steeds meer gericht op het afweren van vluchtelingen in plaats van op maatregelen die hen beschermen. De EU houdt vast aan het sluiten van de grenzen en er is geen oplossing voor het gesol met asielzoekers op de Middellandse Zee, zegt Vluchtelingenwerk. De Internationale Organisatie voor Migratie en de VN-vluchtelingenorganisatie UNHCR zijn juist positief. Wel zijn ze benieuwd naar de details. UNICEF is bang dat kinderen van migranten langdurig worden vastgezet straks in gesloten centra. In Irak zijn 12 IS-gevangenen geëxecuteerd. Ze werden opgehangen na een oproep van premier Abadi. Hij wilde zo wraak nemen voor de moord op 8 leden van de veiligheidstroepen. Abadi riep de president op de executiebevelen te tekenen van alle ter dood veroordeelde en uitgeprocedeerde jihadisten. De 8 leden van de veiligheidstroepen waren vorige week door IS ontvoerd. Woensdag werden hun verminkte lichamen gevonden in de buurt van Bagdad. Het Openbaar Ministerie heeft tegen een man uit Brakel 6 maanden cel geëist wegens dood door schuld. De man van 27 zou vorig jaar met zijn jetski een jongen van 14 hebben overvaren op de Maas bij Wel. De jongen uit Helmond kwam om het leven.
Volgens het OM voerde de man veel te dicht bij de oever en was zijn snelheid bovendien veel te hoog. Op de A4 bij Roelevarensveen staat een tankwagen met levensmiddelen in brand. De A4 richting Amsterdam is daarom dicht. De andere kant op, richting Den Haag, is er flinke verkeershinder. Het weer, de zon schijnt volop en bij matig tot vrij krachtige wind wordt het 19 graden op de Wadden tot 28 in het zuiden. Ook in het weekeinde veel zon en nog wat warmer. Lokaal kan het 31 graden worden. Dit was het NOS Journaal. Asus nog 1 uur te gaan met Noorderwind live. Onder andere optredens van Ivy, fantastische singer-songwriter. Maar we doen nog volle meer. We beginnen rappen met 2 heren hier in de studio. Dat had alles te krijgen met het Rising Up Festival. Dat ik een weekend in Ljouw het plak vinden zal. Maar straks volle meer live muziek hier vanuit de Noorderwind studio. Graag gedaan, Alex. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van A-Vogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. A-Vogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Altijd meer voordeel bij Trekpleister. Nu bij 2 wasmiddelen of wasverzachters gratis een pak Douwe Egberts Aroma Rood Snelfilterkoffie 250 gram. Wees er snel bij, want op is op. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we al hier kabels weer rond omgooien binnen voor een aantal muzikale acts hier in de studio. Onder andere Ivy, de singer-songwriter, zal optreden. Cosmic Soulfire, She hebben we hier nog. We hadden 2 rappers hier nog in de studio. En we hadden dit Volkert. Ze kijkt toen een thee, maar wat is dit nou? Ja, ik heb weer een bakje thee, alleen ik moet nou weer het poetsje vinden. Och heen. Ja, het houdt heel wat in, jongen, thee drinken. Wat bij de vlog of net? Ja, nou, die heb ik nog een aan de kant liggen, want ik moet dus eerst dat theepoetsje weer op zikje. Nou, zijn ook die, hè? En ik heb een bakje thee aan. Ja. Nou, dan ging ik weer via de vloggen, hè? Zo werkt het dat aan. Was dat plan voor het weekend of net? Ja, ik maak jong naar Jarvet. Daar is de Highland Games en daar komen hele sterke man, die komen daar. Ja. En nou, dat maak ik... Is mij de Ja, tuurlijk. Ja, die BM die waait zich 20 meter verderop, zonder probleem. Makkie. Ja. En morgen weer naar Jarvet. Okay. Ja, daar is ik dwarsfeest. En ik ben nog allemaal van de dwarsfeesten. Dus kampioen dwarsfeest had hij hem. Ja, jongen, ja. En nou, daar mag ik dan morgen maar de bus heen. Okay. Dus dat is al heel lang geleden dat ik maar de bus op paard geweest ben. Dus mag dat een mooi weekend. Zullen we eens een plaatje draaien? Ja, van Jouke, toch? Ik doe van Jouke. Martijn, doe maar een plaatje. Ja, doe maar een plaatje. Ja, van Jouke. Ja, dit klinkt als Jouke. Ja. Come home early after class, don't be hanging around the back of the schoolyard. I've been called up by your teacher, she said she can't even reach you 'cause you're so far. You've been talking with your fists, we didn't raise you up like this, now did we? There've been changes in this house, things you don't know about in this family. Don't make sense, but nevertheless,
You gotta believe us, it's all for the best. It don't make sense the way things go. Son, you should know. Sometimes moms and dads fall out of love. Sometimes two homes are better than one. Some things you can't tell your sister, cause she's still too young. Yeah, you'll understand when you love someone. There ain't no one here to blame, and nothing's gonna change with your old friend. Your room will stay the same, cause you'll only be away on the weekend. It don't make sense, but nevertheless, you gotta believe us, it's all for the best. It don't make sense, it don't add up, but we'll always love you, no matter what. Sometimes moms and dads fall out of love. Sometimes two homes are better than one. Some things you can't tell your sister, cause she's still too young. Yeah, you'll understand when you love someone. When you love someone. Come home early after class, don't be hanging round the back of the schoolyard. And if we're crying on the couch, don't let it freak you out, it's just been so hard. Sometimes moms and dads fall out of love. Sometimes the best intentions just ain't enough. Some things you can't tell your sister, cause she's still too young. Yeah, you'll understand when you love someone. When you love someone. When you love someone. When you love someone. James T.W. brengt u bij Cosmic Soulfire. Hoe best op die naam eigenlijk? Ja, wat was het ook alweer? Nou, het was ooit... Je had toen uittocht. Nee, het was ooit dus Cosmic Shiva Tiger, maar nou ja, ook omdat ik met Reiki bezig was en al die dingen. En lang geleden hoor. Maar in ieder geval, zo is het ergens ontstaan. Ik weet het eigenlijk niet meer zo. Nee, niet eens weer te gewoon. Hè? En dan vervolgens broeks op gewoon. Hey, best prot op paard, trace prot op. Het gaat nu voornamelijk via internet. Okay. Dus ik heb wel heel veel fans in Amerika. Oké. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Ja, nee, het wordt gewoon wel regelmatig gedraaid op de Amerikaanse radio. Want de achternaam is verder, weet je. Ik bedoel, ja. Dus dat werkt altijd wel mee. Oh, wat grappig. En de internetstations of college radio? Ja, college radio, internetstations... Dus het gaat supergoed. En is dat de droom nog eens naar Amerika? Taak echt het vliegtuig pakken en die kant op? Ja, het zou leuk zijn. Ik heb altijd wel graag met Linda Perry willen samenwerken. Dat soort mensen, de echte grote producenten. Ja. En het is wel de voorbeelden waardoor je dus zelf ook bent gaan produceren, zeg maar. Ja. Dus, doe je alles zelf? Ja, ik doe alles zelf. Ja, dus is het echt dus in de studio en de muziek, ik dorst? Ja, ik sample, ik speel zelf in via MIDI. Ik heb zelfs nog mijn oude Atari werkende, zeg maar, dat je dingen daarvan nog kan gebruiken als samples. Of knippen plakken, die dingen en zo. Dus dit nummer is mijn nieuwe single, die nu uit is. Ja. Heeft een redelijk politieke lading. En, vertel maar even, door. Ja, waar gaat het over? Kijk, toen Trump in Amerika president werd en die hele commotie daaromheen, had ik zoiets van... en als je dan ziet wat er allemaal wegbezuinigd wordt, zoiets van het... en ook mijn Partij voor de Dieren, waar ik dus ook heel erg druk mee bezig ben, is in die zin dan ook een inspiratiebron. Dus zo breng je gewoon dingen bij elkaar. Ja. En komt dat uit in de nieuwe single dus? Ja. Hoe heet die? They Don't Care About You. Live in Noorderwien. Yes. You ready to... They don't care about you, they don't care about us, they don't care about you. Let me
facts more. Promises and laws get overruled. Who to trust to protect us in this nation of souls? There's chaos all around, calling for the greedy, hysterical revolt. Government believes its own fairy tale, taking no responsibility. Democratic values set aside, human rights, the far right, extremists denied. Nurture from hell, poisoning food supply, killing biodiversity, all for this money we don't need. Be killing pesticides to feed the world. Oh, it's a myth, it's a crime against humanity. Cause so many people are falling ill. The trends is falling, white landscape, cannot break with climate, demand the earth to stop falling now. You must act now. They don't care about you, they don't care about us, they don't care about you. Now let me tell you, they don't care about us. They don't care. They don't care about you, they don't care about us, they don't care about you. Now let me tell you, they don't care about us. They don't care. They don't care about you, they don't care about us, they don't care about you. Now let me tell you, they don't care about us. Cosmic Soulfire, jawel. En haar nieuwe single. Ja, applaus. Even hoe die nieuwe single, komt die dan uit via een label of zo? Hoe haast dat? Of doe je het vooral zelf? Ik doe het zelf en ik krijg nou hulp van Showbiz Info van Geert Haksen. Ja. Dus die heeft hem dus nu voor mij op Spotify en iTunes en alles gezet. Ja. Dat is helemaal super. En voor de rest, dit is nou een samenwerking. Mijn vorige cd ging ook via een platenmaatschappij. Dus, en die staat ook nog op Spotify. En daar was dus zeg maar Rain Rain de single van de vorige cd. Dus ik ben aan het werken aan een nieuwe cd en nieuwe nummers en videoclips en al die dingen. We zijn hartstikke bedankt. Dankjewel voor die komst. Ja, bedankt. Succes. See you next time. All right. Cosmic Soulfire. En de single is dus nou uit en op internet wel te volgen. We gaan straks terug naar dit nummer. Crazy van Lost Frequencies. Oh Lord, hear me turn these words into a song for them to sing along to when I'm gone. For them to sing along to when I'm gone. Oh Lord, let me be the one to set him free. I will give him every part of me. Put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy, crazy? This is so much harder than I thought, but I will give him everything I've got. One day I am gonna prove them wrong. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give him every part of me. Put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy? Crazy.
Lost Frequencies. En Crazy brengt u bij Ivy. In ieder geval is dat zijn artiestennaam. Zo mag ik het ook zeggen, Diederik. Ja, al heel lang met de muziek bezig en naar je single uit. Hartstikke maar druk mee. Ja, klopt ja. Het komt nou eindelijk allemaal een beetje online rustig aan. Dus gaat de goede kant op. Is dat een gevoel een beetje van nou moet het al wat bij elkaar komen? Want ik zeg die van de weekend nog bij Radio 2 hast optreden. Hartstikke leuk trouwens. Is dit zo'n moment van nou wordt het tijd om eens een keer te oogsten, om het samen zo te drukken? Ja, zeker. Ja, we hebben het album af. Het eerste album dat hebben we al een tijdje af. Ja. En we doen heel rustig aan en steeds van wanneer gaan we het uitbrengen. En, wat binnen daar de oewagingen voor? Ja, nou ja, sowieso om eerst die singles uit te brengen en dat je genoeg mensen achter je krijgt die dan daarmee aan de gang willen. Dat het ook wat mensen bereikt buiten je fans om, zeg maar. Ja, precies. En dat is heel lang wachten voordat je dat goed voor elkaar hebt. En dan gaan we los. Ja. Dat begint nu. Is dat een soort van perfectionisme of gewoon gezond verstand? En dus even zien wanneer het moment daar is om eens een keer de verrood te bereiken. En was nog steeds boet niet een eigen kringetje dus om. Ja, beide wel. Ja. Het is ook wel perfectionisme. En het is soms wil ik zelf ook wel wat te snel. En dan zijn er gelukkig andere mensen die zeggen, nou doe even rustig aan. Kan beter. Werk eens bij een soort van team? Is het zou uitlezen? Ja, nu sowieso sinds dit jaar doe ik mee met Friesonica. Dus Geert van der Velde van de Black Atlantic. Ja, die is fantastisch trouwens. Ja, zeker. Ja, die heeft daar wel wat wetens over, zeg maar. Ja. En stapje voor stapje natuurlijk. Ja, precies. Ja. Welk nummer is als eerste dan? We Live Along. Oké, hartstikke mooi. Live in orde, ik ben blij dat het er is. Ivy. That I sing, the songs that I sing, the deeds that I have done, I did it all to make you happy. And though I know that it's a lie, and that to life we must comply, pleasant state of mind, something we could aim for. Now those days are done. Now our will is strong, and now we will move on. And the days that are gonna come, good or bad, we'll live along. Time where days are short, always considering if it's worth, 'cause all we do must lead to a place in which we are happy. You can presume that it's alright, that you don't think you win this fight. Just lean on shoulders through the night. 'Cause just like you, we've all been broken, we've all been choking, and trust me now, you two are gonna be alright now. Days are done now. Our will is strong now. We will move on. Days that are gonna come, good or bad, we'll live alone. We live alone. Take me by the hand, 'cause I act like I understand, but I'm scared too, and I'm just like you. You see, I'm scared too, and I'm just like you. You see, I'm scared too, and I'm just like you. And they're scared too, and they're just like we.
Ah, fantastisch. Mooi nummer. Ivy hier in de studio. Hij gaat nog een nieuwe single man. Is dit album, is dit een man of net? Ja, dat is hem. Dat is hem. Zullen we even zien litten? Ja, voor de mensen die het nog radio voor haar, hij pakt nog de cd op. En we laten hem even zien. Is dit het album of de single? Dit is het album. Oh, wauw. Hij ziet er mooi uit. Ja, 9 liedjes. Het is een brief. Het hele thema rondom het album is brieven voor mensen over wie de liedjes gaan. Ja. Dus dat hebben we een beetje in het album verwerkt. Dus een heel persoonlijk album. Ja, klopt. Ja, alle liedjes zijn eigenlijk geïnspireerd op verhalen van mensen uit mijn omgeving. Ja. En dat is eigenlijk onbewust zo gegaan dat ik dat zo geschreven heb. En toen ineens zat er een thema in. Dus ik dacht, dat gaan we verwerken. Komt steeds vaak met zien, een soort van conceptalbum. Hè? Dat is wie een titel heel bot in. Ik let hem toch even voor de mensen die het wolfbeeld bij haar oors dan kijk je hem vertellen. Ja, dit is wat een lichtbruine album. Wat zit je voorop? Dat zijn postzegels met de hoofden van de bandleden. Ah, leuk man. Ja, normaal gesproken speelt ik voor mij een band. Maakt het die dat wat uit? Solo of band of haast voorkeur? De afwisseling is heel leuk eigenlijk. Ja. Spannend dit. Ja. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. Wat zit er nu nog meer te wachten in de komende weekenden in ieder geval? Nou, de komende weken niet zoveel. Een paar optredens. Ja. Dan in september ga ik naar Oekraïne voor een soort van programma of een initiatief vanuit de Popfabriek hier ook. Okay. En ga ik met een Oekraïense singer-songwriter liedjes schrijven en in een busje vanuit Oekraïne terug naar Friesland. Wauw. Dat wordt superleuk. Ja. En dan het najaar popronde. Spannend. Maar het album, is het officieel uit nou? Nog niet. Nee. Maar wanneer? Ja, dat is nog niet helemaal. Oh, dat is ook nog niet. Nee. We herinneren we een beetje var op de muziek. Ja, precies. Ja, oké. Album komt nog. Daar geven wij dan in Oorwin absoluut schaamteloze reclame voor die meisjes. Singles wel uit? Ja, zeker. Hometown, yes. Is hem spelen? Nu? Ja. Oh, ik moet nog omstemmen. Oh, sorry. Ja, dat kan. Okay. Ik weet niet hoe lang dat wordt, maar dan ren ik even heel snel naar de bar. Nee, kom straks, jongen. Kom straks bij die weer om. Dan gaan wij even naar de break. Kom ik aan nog bij Annette en Nanke te lonen straks. Met haar zingende zaag en het album Angelo in ieder geval. Maar we gaan eerst even naar het meis. Beste reizigers, de komende tijd wordt op meerdere plekken het spoor voor u vernieuwd. Dat kan gevolgen hebben voor uw treinreis. Dus gaat u er binnenkort een dagje op uit met de trein? Naar de dierentuin, een dagje shoppen, op familiebezoek? Check dan kort voor vertrek altijd even de Reisplanner Extra app of de reisplanner op ns.nl. Goede reis! Fotografie zal nooit meer hetzelfde zijn. De Huawei P20 Pro. 's werelds eerste smartphone met triple camera, powered by AI. De nieuwe Huawei P20 Pro. Nu verkrijgbaar bij Vodafone. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverlichting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Als je bedrijfswagen je gereedschap is, kun je als vakman rekenen op het vakmanschap van Renault. En van extra voordeel. Want bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master kan dat voordeel oplopen tot wel €5.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. En leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens. Voor de vakman. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. De kortingszakken bij Dio en DA zijn er weer. Met 21% korting op bijna alles wat in de zak past. Dus stop hem vol met make-up, shampoo, parfum, vitamines. Je vindt de actiezak in de winkel. Dio en DA, de drogist met aandacht. Nu bij IKEA, sale. Gewoon sale. Oh ja, sale. Dat betekent kortingen tot wel 70%. De sale loopt nog tot en met zondag 1 juli. Kom dus snel naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. In één keer klaar voor je kampeervakantie? Ga naar Vrijbuiter. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kapega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Omroep Friesland.
Oorstemt op Dij. Asus, nog een hele week te met Noorderwind live. Ik heb nog fantastische optredens. Onder andere dus van Ivy, Diederik Brandsma, de singer-songwriter. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Simone Skeffer. Goedemiddag. De Dong-silo-zaak, die in 2013 3 mensen bij om het leven kwamen, krijgt een juridisch vervolg. 9 dagen lien die het gerechtshof uitspraak en nam de eerst van het IPB-ministerie oer. De directeur van het belutsenskimmakbedrijf uit Abbegeer werd veroordeeld aan een werkstraf van 240 uren, 1 uur cel onder betingst en een yieldboete van €100.000. Advocaat Tjalling van der Goort giet nou in cassage bij de Hege Riet in die uitspraak. Burgemeester Tjeerd van der Swan had van de morgen op het Jereveen de eerste pilslijn voor een nieuw laboratorium van het bedrijf Eurofins Food Testing. Van der Swan is blij dat dit bedrijf in zijn gemeente een nieuw lab bouwt. Eurofins, het microbiologisch laboratorium, is natuurlijk niet niks. Het is een van de modernste van de wereld en die komt dan hier in Heerenveen te staan. Erg belangrijk, ook voor het bedrijf. Eurofins was al gevestigd in Heerenveen. Maar nu ook voor de verre toekomst verbonden met Heerenveen. En dat is alleen maar goed. Er komt misschien toch een 20 meter hoog standbeeld van het Fries Hinder op de Oosterdiek. De stichting Vaderpaard, dat ik Stormruiter organiseert, stekt hield in een onderzoek naar de helberens van het project. Directeur Ben van der Knaap van Theater Snit zal het onderzoek leiden. En de grote moordenschildering van Marijke Meu op de hoeken van het Oudehoutse Kerkhof in Ljouwert moet restaureren worden. Dit komt omdat er een verkeerde groenlaag onder het portret omgebracht is. Een grote restauratie is daarom noodzakelijk en daarvoor is €30.000 nodig. Nevens Douwe Bijmin, die het hem dwaande had met moordenschilderingen in Ljouwert, zal de nieuwe schildering er aanst net meer hetzelfde uitzien als die van nou. Nee, het is de bedoeling dat dezelfde kunstenaar die dit maken gaat, dat die ik de nieuwe beeltenis erop zet. En die had er wat oren ideeën over. En ik denk dat het zelfs betere ideeën zijn. Dan nog even verkeersinformatie. Het verkeer op de A6 tussen de Jouwer en de Lemmer stiert stil. Er is ongeveer een oerlien, een ongelukbad. Wat er precies aan de hand is, weten we net. Maar het verkeer daar stiert vol stil. Vandaar, het is een waskoging. Nou, voor het waarhoekje net de waskogje, want dat is al linnig maar mooi. Joet een warme dag van 22 graden en ik joen bleef het nog lang warm. De komende nacht is het vrij helder, met 12 of 13 graden en een matige wind uit het noordoosten. Morgen flinke warmte, met 24 of 26 graden en een soort zinnen. De wind is dan weer matig uit het eerste noordoosten. Jongens bleef het dan ik nog lang boeten zitten zwaar. De temperatuur bleef poppen de 20 graden. En daarna had het nog net op, zinneschien en warm, simmerwaar. Hallo, ik ben Stan van Plintenfabriek.nl, de online specialist in onder andere plinten, deurlijsten en vensterbanken. Benieuwd wat ik voor jouw project kan maken? Kijk dan op Plintenfabriek.nl. Plintenfabriek, maakt je project af. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Oh ja, en alleen bij Plintenfabriek.nl kun je alles gelakt op kleur bestellen. Zo, laat dat voordeel maar draaien. Nu bij Kruidvat Ariel wasmiddel 3-in-1 pots voor maar €2,49 per stuk. Dat is nog eens goedkoop wassen. Oh. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Barbecue-alarm! Ga snel naar Aldi. Want of je nou barbecue king bent, grillgoeroe of gewoon een liefhebber, bij Aldi vind je alles voor de lekkerste barbecue. Voordelig vers vlees als barbecue-spiezen of gemarineerde spareribs, verse vis, zomerse drankjes en salades, ijs en, niet vergeten, aanmaakblokjes. Een zomer vol voordeel. Voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Kindertaart bestellen? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Een zomer vol voordeel bij Aldi. Nu Havaiana-slippers voor groot en klein vanaf €12,99. Op is op. Natuurlijk, Aldi.
Heeft u een lelijke of versleten trap? Gun uzelf een upstairs traprenovatie. Klaar binnen 1 dag, zonder hak- of breekwerk, in elke smaak of stijl. Al meer dan 70.000 gerenoveerde trappen. Nu met gratis LED-verlichting. Ga naar upstairs.com. Het laatste jaar in van Noorderwind live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Het gezellig is dat we nog een heel soort optredens krijgen. Ivy straks in verband met zijn eigen album dat nog net uit is, maar wel zijn eigen singles er hier spelen. En die is wel uit, Hometown. 2 rappers in verband met Rising Up, maar ik geloof dat ze ook nog op Simmerdijs. Dus dit weekend in Drachten een rol spelen zullen. En wie haar She. En als She sjost, en dan verwachten ze net de zangpartijen die tegen u komen. Dus nou ja, ik hoor je probleem in onderspanning. Maar we gaan eerst nog even praten over Angelo. Heel kwart even, want Nanke, vlag is het, hè? Klopt. Ja. Hoe lang begeleid jij Annette al? Nou, we spelen samen sinds ongeveer 2009. En in eerste instantie alleen muziek voor cello en piano. En sinds ongeveer 2012 is de Laam Sonor erbij gekomen. Ja, klopt. De zingende gitaar, om het zo maar uit te drukken. Jij komt ook uit de klassieke wereld? Ja, we hebben allebei conservatorium klassieke muziek gestudeerd. Hoe moeilijk is het om, misschien niet Annette, maar het instrument, de zingende zaag, te begeleiden? Nou, de timing is soms anders dan wat je bij andere instrumenten zou zien. Want soms dan wisselt ze wel van streek, maar dan verandert niet de toonhoogte. Of andersom. Ja. Dus dan zie je een streekwisseling en dan gebeurt er niks. Nee. Dus dat zijn dingen waar je even op ingespeeld moet raken. Lijkt me een geweldige zoektocht ook, met z'n tweetjes. Dat klopt. En ook in de balans, want in het begin had ze nog geen klankkast onder het instrument. Dus toen was de toon veel kleiner. Dus toen moest ik echt heel zacht spelen. Maar inmiddels met die klankkast erbij is er veel meer toon gekomen. En dat hele zachte kunnen we nog steeds gebruiken. Maar je kunt nu ook veel meer toon maken. Dus dat geeft gewoon meer bereik in de dynamiek. Ja, en wat Annette zelf al zei, zit ook midden eigenlijk nog in een soort zoektocht, avontuur. Het ontwikkelt zich nog steeds, hè? Ja, het is soms ook echt per week verschillend. Dan komt ze terug met, ik heb nu weer wat uitgevonden. En dan heeft ze weer iets anders in de klankkast gestopt. En dan klinkt het weer anders. En dan moet ik even luisteren of ik het dan ook mooi vind. En meestal is het inderdaad een verbetering. En wat ze al zei, er is geen docent voor. Dus je moet toch samen kijken, luisteren, dingen proberen. En zo blijf je dus steeds op zoek. Ook in combinatie met dat dus componisten voor ons nieuwe muziek geschreven hebben. Ja, leuk is dat, hè? Spannend. Heel leuk. En ook heel erg leuk om dan met een componist aan zo'n stuk te kunnen werken. Want als je inderdaad van die oudere muziek speelt, zoals dat we van Pergolesi speelden. Ja, de beste man is al een tijdje overleden. Ja, je kunt moeilijk overleggen. Je kunt heel moeilijk. Wat bedoelde je? Precies. Maar als je met een componist samenwerkt die ook in de repetitie meekomt. Zoals Tjalling Wijnstra, die voor ons het stuk Angelo schreef. En Hans Bakker, die schreef voor ons Miniatuur. Die zijn beide langs geweest ook in de repetities om met ons te overleggen. En soms zijn er toen ook nog weer dingen aan de stukken een beetje veranderd en bijgeschaafd. Mooi, wat een avontuur. Pionieren, en dat anno 2018 in deze muziek. Annette, even over de cd. Angelo, wat voor stukken staan erop? Het is voornamelijk klassieke muziek. Ja. En we hebben geprobeerd, omdat ik bezig ben, wat Nanke al zei, om verschillende soorten techniek uit te proberen op het instrument. Is het dus van oude muziek naar romantisch. En ook naar hedendaagse muziek. Zeg maar, een stuk van Satie staat er ook op. Gymnopédie heet dat. En de cd, wat je hier ziet, op de voorkant, is een kunstwerk. Ja. Wat je ook kan bezichtigen. Want het is van een kunstenares, Gea Zwart. En het hangt in een museum in Zaanstad. Wauw, wat een verhaal. Waarom Angelo? Omdat het stuk wat Tjalling Wijnstra voor ons geschreven heeft, dat is naar aanleiding van een gedicht, een Italiaans gedicht. En dat gedicht heet Angelo. En wij vonden het een mooie titel, ook omdat we naar Amerika zijn geweest. En daar werd steeds, want mensen zoeken naar een term, of hoe zeg je dat? Om het geluid een naam te geven, wat je hoort. Want veel mensen kunnen het niet meteen thuis brengen. En we hoorden daar vaak het woord haunting. En engelengeluid, omschreven mensen het ook wel. Nou ja, dus dat vonden we ook bij de titel, bij de cd passen. Ja. Mooi dat je hem wint. Kom nog eens weer waarom, alsjeblieft. Angelo, album. Mag je nog wat zeggen? Ja. Want wij zijn aanstaande zondag hier bij City Proms te zien.
van 4 tot 5 spelen we live in de boekhandel van der Velde. Echt mooi voor de mensen die de verhellingsjoch op Snijtemorgen. Het kind nog van een beetje dus. Annette Scholten en Nanka Vlag op de piano en de zingende zaag. Moet zo maar zo drinken. Angelo, dankjewel voor je komst. Tot de volgende keer. Dank. Hartstikke mooi. Goed zo. Ik ga weer naar Ivy. Ik hoor die artiesten namen maar even noemen, want daar maken we toch een beetje de verhaal mee in krijgen. Ik hoop zo dat die plaats straks werking heeft. Maar goed, dat maken we dus nog even al. Je album release is nog net bekend, maar Hometown is uit, hè? Ja, zeker. Is hem spelen? Ja. Had ze stemt, de gitaar? Ja. Het is mooi, man. best genoeg. Ik kon die doen. Ivy live in Noorderwin. On the room of a primary school, we would listen to tears and to our hoods covered our heads. They covered our heads. We had girlfriends and we were all cool. We neglected our homework and rules, our characters we bred, natures we fed in our hometown. We walked all the streets of our hometown. We lit our first cigarettes and smoke would spread over our hometown. Our hometown. In the garden a feast was prepared to celebrate a triumph we shared. A new phase commenced, kept in suspense. We would listen to Diaz and Tool, promised each other distance will not overrule the friendship that we grew, the love that we clung to in our hometown. We walked all the streets of our hometown. We packed our bags, kissed our mothers goodbye, left our hometown. We lost our hometown. We lost our hometown. We broke our vow and our sleigh rest in our hometown. In our hometown. Oprecht Piekenvel. Dankjewel, Diederik. Ivy, Hometown is nou uit. Dus gewoon te downloaden en op alle mogelijke manieren wel te streamen en dat soort dingen. Hè? Ja, zeker. Album komt weer waarom het dat clear is, uit is en officieel is? Ja, denk het wel, toch? Ja, hè? Ja, neemt de hele band bij mij. Dankjewel. Prachtig nummer. Ik hoop dat dik succes voor die wordt. Ja, ik hoop het ook. En nog één ding. Ja. Want volgens mij op die lettertjes onderin staat IV Griekse ei. Ja. Maar je schrijft het eigenlijk als Griekse ei VI. Ah, verkeerd om. Als je het wil opzoeken. Goed zo. Nog één keer voor de mensen die meer van jou willen weten. Yes, Ivy met Griekse ei VI. Een hele domme schrijffout. Goed jongen, dankjewel. Super man. Goed zo. Nou, dan weten we daar ik bij. We beginnen naar twee broers, hè, geloof ik.
Yes. Stel jezelf even voor. Ik ben 10 to Free, Martijn van der Sluis. Ja. En jij bent? San XYZ. Ja, klopt inderdaad. En onder die laatste naam publiceren jullie eigenlijk bijna alle muziek, hè? Ja, ik ben eigenlijk de artiest gewoon die de muziek doet. Ja. En Martijn die maakt de beats. Ja. Dus hij is eigenlijk meer een producer. Ja, precies. Hoe lang werken jullie al samen? Nou, we schrijven echt al wel langer dan 5 jaar wel. Ja. Alleen, het is nog niet zo heel lang uit. Nog minder dan een jaar. Ja. Ik moet zeggen, ik ben geen kenner, maar wel een liefhebber. Onder andere van mensen als Kendrick Lamar en dat soort dingen. Dus ik hou van goede hiphop. Maar het klinkt wel goed hoor, wat jullie maken. Echt mijn complimenten, met oprechte complimenten. Nou, dat is mooi om te horen. Lang aan gewerkt dus? Ja, nou ja, wel lang in de opbouw inderdaad. Ja. En met andere woorden, ook heel perfectionistisch. Voordat je iets publiceert, moet het helemaal goed zijn? Ja, zeker wel. Ja. Spannend, man. Ja, absoluut. Ja. Jullie gaan op Rise Up volgende week optreden? Nee, daar staan we niet. Daar sta je niet? Nee, maar we zijn wel gevraagd om... daar staan andere acts zoals ons. We hebben er al wel een keer gestaan. Maar we staan niet volgende week. Simmerdijs? Absoluut, ja. Wanneer? Vanavond. Vanavond, ja. Dus als je nog, waar is de camera? Als je nog niks te doen hebt, je Tinder date heeft afgezegd of iets, weet je, kom gewoon naar mijn show. 9 uur, half uurtje. Dus ja. Welk nummer ga je als eerste doen? Bad Boy Blues. Live in Noorderwin! Yeah. Hey. 1, 2, hey. Yeah. Whoa. Hey. 1, 2, 3, go. Down, bad boy blues. Don't wanna walk in my shoes. Ay. They say I got something new. Ay. I am a rebel, a fool. They out there enjoying the wave. Ay. But nobody see I was made. Counting for days. Ay. This is the first of the phase. Damn, bad boy blues. Whoa. Don't wanna fuck what I do. Ooh. You just jump right in my pool. Cool. You gotta leave. Forever more pleasure than me. Ay. Call me a dog or a beast. Ay. I don't give a fuck what you see. Ay. I am not for more than me. Yo, can I ask you something? If I was talking with psychiatrists instead of stunting, I'd be close to destruction. I'm thinking next to nothing. Let me get back on topic. Will you still kinda love me? I never been cool, but I'm popular. You can see me in binoculars. Up in the sky with a rocket tar. Nobody cares who the fuck you are, is what they've been saying to me. I'm sticking around, but I'm moving my feet. Sit on the side while I lay on the street. Don't say I got no perspective from me. Damn, bad boy blues. Ooh. Don't wanna walk in my shoes. Sure. They say I got something new. Ooh. I am a rebel, a fool. Ay. Nobody else wanna jump. Say my decision is wrong. I just don't wanna be gone. They say the vision is dumb. Could be, but I feel it in my soul. So light beam shooting from my torso. Also, I've never been to an award show. I'm not a star, but I feel like I'm more so. Oh boy, hello stranger, miss the danger. She said I could never change it. You should step back, miss the headback. Flying like I've got a jetpack. Up and away, my feet are so like I'm walking for days. You should wonder when you come in the face. I am deranged, I'm feeling how when I sit in the range. They calling me Icarus, I am delirious. Hop on the beat and I'm killing it. Flow is so greedy, it's almost despicable. I know your haters been fearing it. Mysterious boy think the pyramids. Honor them well that you're feeling it. Vision to see and I'm reeling it. Talk about falling for millionaire. We all alone in the car. Slim ain't no pussy, just doors. I got the floor galore. Flower obsession, they think that I'm bored. Damn, bad boy blues. Don't wanna walk in my shoes. Hey. They say I got something new. Hey. I am a rebel, a fool. They out there enjoying the wave. Splash. Nobody see I was made. Fast. Counting for days. Cash. This is the first of the phase. Woo. Damn, bad boy blues. Hey. Don't wanna walk in my shoes. Hey. They say I got something new. Ooh. I am a rebel, a fool. Ooh. Nobody else wanna jump it. Say my decision is wrong. I just don't wanna be done. They say the vision is dumb. And they say the vision is dumb. What? They do not know what they want. I swear they jump in the gun. Ay. Don't give a fuck cause I'm young. Ay. Running like he up to something. Catch him on guard, you won't see it coming. If she think I'm cool, we already fucking. Never fighting, I'm a lover. Leading the uprising. Doing that upright thing. You know I'm up like shrimp. Now you see me up flying. Don't let your bad boy loose. Don't move like a bad boy. Don't walk in the bad boy shoes. That's that bad boy blues.
is een lekker basje, toch? Dat is een heel lekker basje, ja. Sam XYZ, want dat zijn we de artiestennaam waarop je vandaag hier in dit geval deze studio staat te performen. Geweldig, man. En wat voor concert ga je doen op Simmerdijs? Wordt het een full length, een half uur, een uur, 1,5 uur? We doen een half uur. Ja. En we spelen allemaal nieuwe nummers die nog niet uit zijn. Okay. En we spelen gewoon een paar nummers die al wel uit zijn. Dus het wordt heel vet. Ja. Lang gewacht dus om het uit te brengen. Ja. Maar nu moet het losgaan voor jou? Ja, absoluut. Kijk, ik zei gewoon vanaf het begin... Kijk, niemand gaat je vergelijken met iemand die weet je, op Soundcloud gewoon zomaar wat muziek... Ze vergelijken je met Drake, Kendrick Lamar... Ja. En hier in Nederland, Lil Kleine, Ronnie Flex. Dat zijn mensen die gewoon enorme producties achter zich hebben. Ja. Dus het moet gewoon 100% goed klinken. Ja. Anders heb je er niks aan. Heerlijk, perfectionistisch dus. Goed, ik hoop dat jullie nog heel lang doorgaan en hier weer terugkomen. We gaan nog een nummer met jullie doen. Maar ik vond het in ieder geval fantastisch klinkt. Dus ik ben alleen maar blij dat jullie hier vandaag in Noorderwind live optreden. Hoe heet jullie tweede nummer? Tokyo. Oké, live in Noorderwind! Can I get him real quick? Yeah. Hey, Tokyo, Asian rappers gon' make me jump. English rappers gon' give me some. Skip the Drake when I hear Lil Pump. 6ix9ine and all y'all dumb. Run the jewels on all y'all chumps. Big smile, just having fun. Banging beats are gon' make you run. Is he fake? Is he real? Well, you all should know the deal. I'm too tired to sit still. You should come out by the film. They too busy popping pills. And they all calling me mister if I really fucking dig her. Snap be quiet like a whisker. All I ever do is whisper on her pussy like a whisker. I drink liquor like elixir. That's that reminiscing, catching feelings feature. Now she getting touchy feely. Watch me hit my milli rock. She could use a mirror to see herself even clearer. I see music, I hear color. Maybe that's the fucking difference. It's the summer, fuck the winter in the Colorado River. Write the words, I make some pillars for my pillars. We don't care what you gon' tell us. Tokyo. Hey, it's right here like a rodeo. Hey, we are incredible, we are phenomenal. You see it doing that viral. Hey, Tokyo. Hey, it's right here like a rodeo. Tokyo. We are incredible, we are phenomenal. Whoa, you not a boy on a roll. Whoa, I got a shoe when he goes. Let's go. Can't wait to get on the road. Whoa. She wanna smell like a rose. Fucking me up in a pose. Whoa. She in my shitty, she froze. Believing that I'm gonna blow. Oh my God, didn't know. Hey, let's start distressing. Ripping those free your favorite dressing. That's how it happened. Distressing is just the latest fashion. Bitches don't wanna be stepping to me. Rappers don't wanna be starting no beef. Pull up a seat if you really like me. I squish your beef. Put up the tea. Yeah. Maybe they think I'm crazy. Mellow, I'm off that hazy. Got me hallucinating. I see Birdman feeding babies. Potatoes with some gravy. I'm waking up real shaky. I can't find my notes, so I'll never know what the fuck I'm saying. Maybe they'll understand me. Maybe I'll get a Grammy. I've been throwing tantrums since they been calling me Little Sandy. You got desire, I like it. You see me spitting acid? My flow is fire, they like it. It also burns with plastic. Hey, Tokyo. Hey, it's right here like a rodeo. Hey, we are incredible, we are phenomenal. You see it doing that viral. Whoa, Tokyo. Hey, it's right here like a rodeo. Hey, Tokyo. We are incredible, we are phenomenal. Whoa, you not a boy on a roll. I got a shoe when he goes. Can't wait to get on the road. She wanna smell like a rose. Fucking me up in a pose. She in my shitty, she froze. Believing that I'm gonna blow. Oh my God, didn't know. Way back in 04, I worked by most. Called me a slow ball. Bounce. Hey, shout out my whole town. I'm making y'all proud. Hey, I'm doing that law. Oh my God, didn't know. Way back in 04, I worry about most. Called me a slow ball. Bounce. Hey, shout out my whole town. I'm making y'all proud. I'm out, go. Ja, geweldig. Sam XYZ. Jong dus op Simmerdijs en ze winnen een beetje als kapstok voor het Rising Up Festival hier vregen. Maar de zullen ze dan zelf net optreden. Ik hoop wel dat je het nog eens een keer gaat doen. Het is een hartstikke leuk festival. Ja, zeker. Succes en tot de volgende keer. Zullen we het zo afspreken? Ik kom heel graag terug. Beide graag. Hartstikke mooi. Dankjewel jongens. Sam XYZ. Ik ga naar She. Zeg ik het zo goed? Ja, helemaal juist. Hallo. En dan moeten we even wat uitleggen. Want jij bent eigenlijk... jouw roots zijn Zuid-Koreaans. Helemaal exact. Ik ben in Seoul geboren, maar ik ben op mijn 6 maanden naar België. Dat horen we? Ja. Dat vinden wij mooi hoor, als Noord... Ik ben blij om bij mijn Noorderburen te mogen zijn. En ik wil jullie ook hartelijk bedanken. En ook Geert die mij ook tot hier heeft kunnen brengen. Dus ik ben super content. Maar helemaal naar Friesland dus? Ja, het was een mooie rit. We hebben gelukkig een goede weg gehad. Niet te veel verkeer, lekker zonnetje, dus helemaal oké. Straks nog meer over je muziekcarrière en wat je ermee wilt. Maar wat wel weer aardig is,
Opgegroeid in België met een mooie Belgische tongval. Fantastisch trouwens. Zuid-Koreaanse roots en dan Franstalige muziek. Ja, Franse chanson is al van kleins af aan mijn lievelingsgenre van muziek. Onder andere heel veel artiesten die mij geïnspireerd hebben. Edith Piaf, Aznavour en Beko. Brel. Ja, en daarom, ik zie al van kleins af aan. En dat ligt ook goed in het stemtimbre. En vandaar mijn voorliefde voor het Franse lied. Zullen wij weer live doen? Super. Welke doe je als eerste? Ik doe mijn eigen nummer en het liedje heet Je vis ma vie. Live in Noorderwien. She. Promenade dans les rues, près du café de la gare, je me sens presque nu, sous poids des regards, je me fiche de leur avis, et naïvement je souris, je me fiche de leur avis, c'est dans les rues de Paris. J'ai envie de croire encore une fois que c'est possible de voir un reflet différent de mes défauts. Je mets tout dans le miroir, me voir dans tes yeux m'abrite quand s'agitent les regards autour de moi. Je n'ai plus peur qu'on me juge, dévalant sur ma luche cette vie que je vis comme ça. Je divague par habitude, foulant les pavés mouillés, remplis de certitude. Je passe sur mon passé, je vis ma vie comme elle vient. Les boulevards tracent mon chemin, je vis la vie comme elle vient, suis la courbure de mes reins. J'ai envie de croire encore une fois que c'est possible de voir un reflet différent de mes défauts. Aimer tout dans le miroir, me voir dans tes yeux m'abrite quand s'agitent les regards autour de moi. Je n'ai plus peur qu'on me juge, dévalant sur ma luche cette vie que je vis comme ça. Et comme vous j'apprends de mes erreurs, je prends de l'avance. Je n'ai plus peur de leur rimasser, bien sûr de leurs mots qui s'en donnent à cœur joie, ça n'en sera que plus beau. J'ai envie de croire encore une fois que c'est possible de voir un reflet différent de mes défauts. Aimer tout dans le miroir, me voir dans tes yeux m'abrite quand s'agitent les regards autour de moi. Je n'ai plus peur qu'on me juge, dévalant sur ma luche cette vie que je vis comme ça. Wauw, She. En in het Frans dus. En ook nog een eigen nummer. Waar ging dit over? Wel, het liedje, de tekst die heb ik zelf mee ontworpen. Het nummer gaat over een belangrijke boodschap. Je vis ma vie, I live my life. Ik ga mijn weg. Ik voel wat mijn hart of mijn ziel mij influistert. En die weg wil ik verder bewandelen. Desondanks dat we allemaal wel ups en downs kennen. Zo is het leven, hè? Ja, zo is het leven, maar we moeten gewoon onze passie volgen en doen wat ons gevoel zegt. En niet omkijken en niet te veel naar links of naar rechts. Gewoon doen wat je voelt dat je moet doen en gewoon je weg, je doel voor ogen houden. En dat is Je vis ma vie. En iedereen op zijn manier heeft zoiets. En op die manier wil ik ook mensen inspireren om te zeggen van mensen, doe gewoon wat je leuk vindt, wat je vindt dat je moet doen. Doe het gewoon. Ik ben daar helemaal voor. Absoluut. Mooi verhaal. Dankjewel. Toch nog even over jouw rondreis over de wereld. In cultureel opzicht, wat heb je nog met de Zuid-Koreaanse cultuur? Want je bent Vlaams sprekend, Franse taal in je muziek. Maar zitten er ook nog invloeden uit Korea in je, bijvoorbeeld je benadering van de muziek?
Vooral denk ik in mijn levensfilosofie. Ja, oké. Hoe dat ik denk en wat mijn ervaringen zijn. En is dat anders dan Europees, om het zo maar te zeggen? Ik denk dat in Azië een hele rijke cultuur heerst. Maar hier in Nederland ook. En ik ben ook een heel open iemand, sociaal. Maar ik sta ook open voor het spiritueel. En dat is in Nederland ook. En in Azië is dat ook. Dus dat hebben we wel. Best of both worlds. Yes, of course. Ja, openstaan voor het leven, de ervaringen, het nieuwe wat op je pad kan komen. En altijd positieve kijk hebben. Ik wil nog wel een nummer van je horen. Ja, dank. Welke ga je doen? Ik ga nu een liedje zingen van Leonard Cohen. Hallelujah. Daar ben ik altijd voor te porren. Dankjewel alvast. She, live in Orwin. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair. From your lips she drew the hallelujah, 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 Baby, I've been here before. Walked this room, I know this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's cold and it's a broken hallelujah, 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 Dankjewel, dank u. Prachtige uitvoering van een prachtig nummer. Leonard Cohen vertolkt door She. Belgisch, Koreaans, Nederlands, alles terug kon heen. En ik was blij dat je er was. Ik hoop dat je weer eens langskomt. Dankjewel. Heel graag. En jullie ook hartelijk bedankt. En succes met je muziekcarrière. Ja, dankjewel. Hartstikke mooi, goed. Het zit er haast op. Dit is wel alleen van Noorderwien. Ik maak nog even naar Annette Scholten. Bij haar zingende zaakverhaal. Nog even, op mensen meer willen willen. Is er een site of een Facebookpagina?
Ja, er is een site en het is www.annettescholten.nl. En daar kunnen ze alle informatie vinden, ook over de bouw van het instrument en over wat we allemaal gaan doen in de agenda. En ze kunnen de CD daar ook bestellen. Dank jullie wel. En tot de volgende keer. Ook een gedeelte. Hartstikke mooi, goed. En dit weer Noorderwiel Live. Bedankt voor het zien. Harkje naar wat dan ik. En wij zijn de Nijwieken weer. Hoi. Top, dankjewel. Super, dankjewel.